Nou, mevrouw de voorzitter, daar zitten ze dan. Het heeft even geduurd, en dat zei de premier zeer terecht, maar dan heb je ook wat. Maar liefst 24 ministers en staatssecretarissen van het kabinet Rutte 3. En dat is ongeveer ook het gemiddelde van de doorsnee bananenrepubliek. Voorzitter, iedereen en zijn moeder heeft een baantje gekregen. Sommige ministeries hebben nu zelfs twee ministers. Je hebt ministers van, je hebt ministers voor. En ze noemen dat stukje in de plenaire zaal, voorzitter, eigenlijk ook wel vak K. En ik heb een betere naam. Laten we het noemen de planeet Rutte, vanaf nu. In hun eigen zonnestelsel. Een planeet losgezongen van de werkelijkheid van miljoenen Nederlanders. Met hun gelijk van de helft plus één. En zie ze daar zitten, mevrouw de voorzitter. Een beetje rondkijken. Ik zie er een aantal lachen. Een paar kijken op hun telefoon. Eindelijk denken ze bij zichzelf. Eindelijk zitten we op dat felbegeerde plush. Altijd netjes in de maat gelopen. Altijd koffie gehaald voor Halbe. Altijd gelachen om de grapjes van Pechtold. En dan nu daarvoor de beloning voor al die slaafsheid. Aangevoerd door de man daar in het midden, Mark Rutte. Nederland kent hem als de grootste politieke leugenaar van de afgelopen 10 jaar. Maar in VK is hij de zonnekoning, de baas van de planeet. Voorzitter, op die planeet Rutte hebben ze niet zoveel met democratie. Zo'n burger, dat vinden ze maar lastig. En daarom stond de Tweede Partij van Nederland, de Partij voor de Vrijheid, bij voorbaat buitenspel. 1,5 miljoen mensen, uitgesloten. Hun mening deed er niet toe. En niet alleen de mening van de PVV'ers, ook het referendum, mevrouw de voorzitter. Het referendum wordt niet alleen afgeschaft, maar als het toch nog een keer wordt gehouden, en we hebben vanmorgen begrepen dat dat nog een keer wordt gehouden, dan zal niemand op de planeet Rutte er naar luisteren, zo heeft meneer Buma verzekerd. Voorzitter, wat een vreselijke arrogantie. Wat een mislukking is dit kabinet en deze 4-partijencoalitie. Alleen daardoor al het negeren bij voorbaat van het referendum, wat volgens gewoon de wet wordt uitgeschreven, de wet die nog bestaat. Wat een mislukking is dat kabinet daardoor nu al geworden. Het zit al vast in de modder voordat het is weggereden. En het gaat dus niet over wat premier Rutte net suggereerde, over wat de burger vindt. Maar het gaat om platte macht. Het gaat om het plush. Het gaat om het verdelen van de mooie baantjes. En vanaf een wolk kijken ze daar van de planeet Rutte naar beneden. Naar die echte wereld, heel ver weg. Naar een wereld waar ze op neerkijken. Die ze niet begrijpen. Die ze ook niet willen begrijpen. Want in de democratie van Mark Rutte heb je geen kiezers, maar stemvee. En op die planeet Rutte zijn de gewone Nederlanders ook helemaal niet uitgenodigd. Het lachen is hen ook een tijdje geleden al vergaan. Want premier Rutte pleegt al jarenlang een professionele plofkraak op de portemonnee van zoveel Nederlanders. Miljoenen. Miljoenen mensen. Uitgeknepen. Kaalgeplukt. Mensen zijn de afgelopen jaren vaak tot de rand van de afgrond gebracht. En wie denkt dat het nu economisch goed gaat met Nederlanders, heeft het mis. En wie denkt dat mensen nu profiteren van de economische groei, leeft op een andere planeet, in een sprookjeswereld. Voorzitter, de werkelijkheid is dat Nederland in een diepe crisis zit. Een politieke crisis. Een geloofwaardigheidscrisis. Maar vooral een identiteitscrisis. Ons land was ooit het mooiste land ter wereld. Met eigen grenzen, een eigen cultuur. We gaven ons geld uit aan onze eigen mensen. Er was fatsoenlijke zorg voor onze ouderen. En op straat struikelde je niet over hoofddoekjes of etterende, sissende Marokkaantjes. We hadden een sterk, eigenwijs en vooral trots land. Geen angst voor terreuraanslagen.
Geen corrupte allochtonen bij de politie. Niemand. Niemand kreeg ons kapot. We waren soeverein. We namen onze eigen beslissingen. We waren de baas over ons eigen land en onze eigen grenzen. Er waren geen moskeeën in onze steden. Nederland was Nederland. En hoe anders, mevrouw de voorzitter, hoe anders is het vandaag? Wat is ons land vreselijk te grabbel gegooid? Wat zijn onze belangen verkwanseld? Heel veel Nederlanders zijn vreemden in hun eigen land geworden. De heer Pechtold. Voorzitter, dat ideaalbeeld van vroeger, over welke periode heeft de heer Wilders het dan? Nou, in ieder geval in de periode voordat u in de politiek zat. De heer Pechtold. Voorzitter, dus dan hebben we het voor 2000, ja, voor, lokaal... 18, voor 1850 ongeveer. Voor 1850 was de heer Wilders erg tevreden hoe wij met onze ouderenzorg omgingen. Dat heeft u uit de boekjes gelezen, hoe je dan als weduwe bij de kerk een gulden kreeg om met je kinderen de week door te komen. Hoe er onzekerheid was in dit land of er weer een buitenlandse macht binnenviel, want Europa was zwaar verdeeld. De sociale voorzieningen, ja, in Veenhuizen, zoals een van mijn bed-overgrootvaders die weduwnaar was en die daar naartoe werd gebracht. Dat was het ideaalbeeld, meneer Wilders, toen we nog onze kolonie hadden, Indonesië, met miljoenen moslims daarin, onder onze verantwoordelijkheid. Is het dat beeld of zit ik ernaast? U zit ernaast. Het beeld is het beeld van het Nederland dat Nederland was. Dat niet zijn soevereiniteit had overgedragen aan de Europese Unie. Dat nog ging over zijn eigen geld. Dat de baas was over zijn eigen begroting. Dat zelf ging over zijn eigen grenzen en immigratiebeleid. Een land dat zelf bepaalde wie ze binnenliet in een huis en wie niet. Een sterk land. Een land waar ook geen islam zijn intrede had gedaan. Een land waar we trots waren op onze eigen identiteit. En door mensen als u, meneer Pechtold, u bent er misschien wel het grootste prototype van, hebben we dat allemaal weggegeven. Weten we niet meer wie we zijn? Zijn we niet meer de baas over ons eigen land? En hebben we de islam bijna voor heilig verklaard? De heer Pechtold. Ja, voorzitter, zo zie je maar dat het van belang is dat het geschiedenisonderwijs in dit land bij dit kabinet veel aandacht krijgt. Ik ben blij dat de premier het zelf ook in zijn lessen maatschappijleer aan de nieuwe generatie. Wij zelf, de heer Wilders en ik, hebben die kans niet gehad om les te hebben van een premier. Maar dat het zo ongelooflijk belangrijk is om onze identiteit en nationaliteit niet tot een soort eenheid van de eeuwigheid te verklaren. Want juist de vooruitgang, juist de verandering, juist dat je niet meer zorgen hoeft te maken of een grens wordt binnengevallen, maar dat je als continent daar samen afspraken over kan maken en daardoor je welvaart vergroten. En voorzitter, inderdaad, het is elke keer toch weer even die islam, hè? Het is die islam. Niet even. Maar het is elke keer bij de heer Wilders die islam. Maar inderdaad, dat land ook van uw voorouders, Indonesië, het grootste moslimland ter wereld, was toen door ons onderdrukt. En nu, ja, gaan we op een andere manier wereldwijd met geloof om. Maar juist die verandering maakt ons krachtig. Juist van bedreiging en kans maken maakt ons krachtig. En ik vind het wereldbeeld van de heer Wilders zo somber. Het lijkt me zo moeilijk om 's avonds in slaap te komen. De heer Wilders. Voorzitter, de islam maakt ons kapot. De islam, de islamisering van Nederland is geen verbetering, zoals de heer Pechtold suggereert. Het is een achteruitgang op alle mogelijke terreinen. En dat zal ik u nu in de rest van mijn tekst duidelijk laten maken. Voorzitter, ik zei al, heel veel Nederlanders zijn vreemden in hun eigen land geworden. We hebben dat islamitisch monster binnengelaten. Op straat, op het strand, in de bioscoop, tijdens koopavond, in de tram. Overal, overal in Nederland hebben we last van die geïmporteerde cultuurverrijkers. Parades van honderden Allahu Akbar gillende hoofddoekjes met islamitische vlaggen in optochten door onze straten. Onlangs nog, hier om de hoek in Den Haag. Mevrouw de voorzitter, het is met geen pen te beschrijven wat er met Nederland is gebeurd.
Nederland huilt waar het eens heeft gelachen. En die invasie gaat maar door op onze kosten. We financieren onze eigen ondergang. En zoveel Nederlanders voelen zich buitengesloten, voelen zich machteloos, voelen zich niet vertegenwoordigd en zijn kwaad omdat ze hun land, hun Nederland, zijn kwijtgeraakt. Omdat Den Haag hun zorgen niet serieus neemt. Omdat ze zien dat hun wereld een hele andere is dan die mooie woorden van de heer Rutte. En nu, voorzitter, gaat ons land opnieuw bestuurd worden door mensen voor wie het behoud van Nederland dus niets betekent. Onze identiteit, lacht er maar om, onze identiteit verdwijnt steeds meer onder die zwarte schaduw van de islam. Kijk naar onze drie grote steden, Rotterdam, Amsterdam, Den Haag, nu al. Bijna de helft van de inwoners jonger dan 25 jaar is niet westers allochtoon. En dat betekent meestal moslim. Mohammed is vandaag de dag inmiddels één van de meest populaire jongensnamen in Nederland. Ons land, onze thuisbasis, het wonder dat onze voorouders met bloed, zweet en tranen hebben opgebouwd, ons land wordt steeds meer weggegeven. Dat is de praktijk. Verkwanseld. Dat is de realiteit. En we zien het iedere dag. We zien iedere dag de ellende die de islamisering ontbrengt. Met een dank en een halve eeuw pure lafheid. Want dat zijn de weggevers van Nederland, mevrouw de voorzitter. Lafaards. Ze durven het er niet over te hebben. Het woord islam komt niet één keer in het hele regeerakkoord voor. En dat hele regeerakkoord, Rutte 3, lost dat existentiële probleem van ons land dus ook niet op. Het wordt alleen maar erger. De invasie gaat gewoon door. Onder Rutte 2 en 3 zien we een asielinstroom van minstens 250.000 mensen. En het is altijd prijs in Nederland. Of je krijgt een verblijfsvergunning, of niet. Maar dan krijg je als illegaal gratis bed, bad en brood. En ook het kinderpardon blijft bestaan. Terwijl onze mensen zich blauw moeten betalen aan de zorg, is dat gratis voor asielzoekers. Dat heet discriminatie, mevrouw de voorzitter. Nederlanders worden gediscrimineerd. En ook op straat kunnen we zien hoe die culturele verrijking door de massa-immigratie er inmiddels uitziet. Betonblokken om te voorkomen dat onschuldige gezinnen met kinderen worden doodgereden en platgewalst. Open grenzen betekent inmiddels dat we ons moeten verschansen. En terecht. Terecht zijn veel mensen bang dat hun vrouwen en dochters tijdens het winkelen of op weg naar school van hun fiets worden getrokken. Of worden bespuugd. Of worden beroofd. Of misschien zelfs aangerand. Voorzitter, die multicriminele samenleving betekent ook dat homoseksuelen in elkaar worden geslagen. Dat vrouwen op straat zonder enige reden regelmatig voor kankerhoer worden uitgescholden. Dat buurten waar een vrouw zonder hoofddoek rondloopt, ze loslopend wild is. Voorzitter, markten in Nederland waar alleen nog maar Arabisch en Turks wordt gesproken. Dat is de realiteit van veel mensen thuis. En de terreurdreiging is groter dan ooit. In heel Europa zien we aanslagen, van Londen tot Barcelona, van Madrid tot Brussel, van Berlijn tot Stockholm, van Parijs tot Manchester. En inderdaad, gisteravond nog, Nederlandse tijd, in New York, waar een moslim, Allahu Akbar schreeuwend, 8 onschuldige mensen vermoordde, waaronder een inwoner van België. En ik vraag, voorzitter, ik word er bijna wanhopig van dat men in VAKA en de minister-presidenten in het bijzonder niet luistert. Ik vraag u, meneer de minister-president, op de man af, nogmaals. Hoeveel onschuldige mensen moeten nog worden vermoord voordat bij u het kwartje valt? Voordat er wordt begrepen dat islam en geweld bij elkaar horen en de islam nooit zal integreren. Als overal, mevrouw de voorzitter, als overal op de wereld terroristen Allahu Akbar roepen, dan kan je toch niet volhouden dat terreur en islam niks met elkaar te maken heeft. Hou op met die politiek correcte prietpraat, word wakker en bevrijd ons van de islam.
De heer Pechtold. Voorzitter, terreurbestrijding, politie, defensie, heel belangrijk. Kan de heer Rutte, of kan de heer Wilders eens een keer aangeven... Nou, we niet gaan beledigen. Nou, uit mijn mond is het met respect, hoor. Kan de heer Wilders eens aangeven, zijn kabinet, hè, dat Rutte 1, hoeveel bezuinigde dat op defensie en dit kabinet, hoeveel investeert het in defensie? Dat heeft er helemaal niets mee te maken. Het heeft er helemaal niets mee te maken. We kunnen, en dat willen wij ook, investeren in defensie. Maar op het moment dat je je grenzen openhoudt, kan je 100 miljoen, kan je miljarden geven aan zowel de inlichtingendiensten als aan defensie. En ik zeg niet dat dat niet moet gebeuren. Maar het is water naar de zee dragen op het moment dat je A, niet erkent dat islam het probleem is. En B, dat je je grenzen wagenwijd open laat staan. Zinloos. Als je dat blijft doen. De heer Pechtold. Voorzitter, de heer Wilders draait natuurlijk bij de vraag weg. Want het was het kabinet wat hij steunde. Het was het kabinet wat hij mede gevormd heeft. En het waren moeilijke tijden. Maar wat meer dan een miljard bezuinigde. Het is dit kabinet wat meer dan 1,5 miljard investeert in onze veiligheid. En dan kan je een grote broek aantrekken. Dan kan je een grote mond hebben. Maar de feiten, en daar hou ik in de politiek, ik ben een beetje ouderwets nog steeds van... De feiten, meneer Wilders, u accepteert bezuinigingen op onze veiligheid. Dit kabinet investeert. De heer Wilders. Nee, voorzitter, wij investeren ook meer dan 1 miljard als het gaat om defensie. Dat doen wij ook. Ik zal later ook met concrete voorstellen erover komen. In ons verkiezingsprogramma stond het al, en dat was een heel A4, dat heeft u moeten kunnen lezen, zonder al te vermoeid te raken. Dus dat geldt. Dat besteden wij er ook aan. Maar nogmaals, ik maak mijn punt. Natuurlijk is het belangrijk dat we extra investeren in defensie. De PVV wil dat, de PVV doet dat. Wij willen ook extra investeren in de politie. Meer dan die schamele 200, 300 miljoen die dit kabinet nu doet. Maar ik zeg u, op het moment dat je de problemen niet erkent... Op het moment dat je het woord islam niet 1 keer noemt in je regeerakkoord. Op het moment dat je de grenzen wagenwijd open laat staan, waardoor iedere terrorist zomaar Nederland binnen kan komen, is het zinloos besteed geld. Bescherm de Nederlander door de grenzen voor dit soort mensen te sluiten. Dat is wat moet gebeuren. De heer Asscher. Voorzitter, de strijd tegen terreur en tegen extremisme, die kan alleen maar worden gewonnen als we alle goede krachten verenigen. Wat de heer Wilders hier doet, is met groot gemak iedereen die Mohammed heet, Nederlanders net zoals de heer Wilders en ik, iedereen met een andere achtergrond, uitsluiten van die strijd. Maar op die manier gaat hij hem nooit winnen. In Nederland werken mensen in de zorg, bij de politie, in de krijgsmacht, die iedere dag bereid zijn hun leven in de waagschaal te stellen. Niet alleen voor onze vrijheid, maar ook voor de heer Wilders. En hij veegt het weg met groot gemak. En op die manier, terwijl hij hier 20, 25 jaar heeft staan voeteren op anderen, zijn er gewone Nederlanders met een moslimachtergrond die zich inzetten. Die strijd met ons voeren. De strijd tegen haat, onverdraagzaamheid en terreur. En wat zij verdienen is niet de zoveelste veeg uit de pan van Wilders, maar een compliment. En niet alleen een compliment, ook een excuus zou op zijn plaats zijn uit de mond van Wilders. De heer Wilders. Nou, als ik me excuseer, dan is het hooguit voor uw woorden van zojuist. Want ik heb de waarheid gesproken. En dat is heel pijnlijk. En dat is zeker voor een sociaal-democraat ook heel vervelend. Een beweging die, voor zover die nog bestaat, verantwoordelijk is geweest voor die open grenzen in de afgelopen decennia. Iedereen maar binnenlaten. Want dat is wat u heeft gedaan. U heeft en uw beweging, de sociaal-democratie, heeft de afgelopen decennia iedereen uit half Afrika binnengelaten. Zonder één eis van integratie of assimilatie te stellen. Dat heeft u nagelaten. En door mensen als u en uw beweging zitten we nu in de problemen. Zitten we nu in de ellende. En u zou eens in de spiegel moeten kijken en dan excuses aan heel Nederland moeten maken. Dat is wat u zou moeten doen. De heer Asscher. Voorzitter, voorspelbaarheid is ook een kracht van de heer Wilders. Altijd bij het minste verwijt, bij een serieuze vraag, wijst hij naar anderen. Nu wijst hij naar sociaaldemocraten, grap erbij. Maar hij wijst altijd naar een ander. En dat is de constante. We komen in dit land alleen verder... Alleen verder, en dat is wat er moet gebeuren als de krachten nou eens verenigen. Als de heer Wilders zou erkennen dat er onder al die Nederlanders mensen zijn die zich inzetten voor het algemeen belang. Iedere dag weer dat als hij ziek is, er een dokter komt of verpleegkundige die misschien wel moslim is. Dat als hij gevaar loopt, dat hij beschermd zou worden door Nederlanders, net als hij en ik, die zich inzetten voor het algemeen belang. En die Nederlanders,
Al die Nederlanders verdienen ook vertegenwoordiging. Die verdienen niet met zo'n gemak weggezet te worden als de heer Wilders iedere dag doet. Geen enkele bijdrage aan een oplossing. In 20 jaar verwijt aan anderen. En ongetwijfeld, in de rest van zijn betoog, komen er nog veel meer bij. Er zit daar een nieuwe ploeg. Mensen die het voordeel van de twijfel verdienen. En we hebben al via Twitter kunnen vernemen dat vanwege hun achtergrond, hun paspoorten, hun uitspraak in het verleden, ze die kans niet krijgen. Daarmee zijn zij symbool voor de manier waarop Wilders naar Nederland krijgt. In 2006 deed hij het ook. De Marokkaanse overheid had hier een mol omdat Abu Taleb staatssecretaris werd. Intussen al 8 jaar gewaardeerd burgemeester van de tweede stad van Nederland. Wilders, als er excuses moeten komen, dan zijn ze van u. De heer Wilders. Nou, die werd er niet veel beter op die interruptie. Maar goed, voorzitter. Ik begrijp dat het nu een dit voorzitter is altijd hetzelfde. Dat er een ander thema is geen gekomen. Tekst. Namelijk, ik geloof dat ik nu aan het woord was. Krijgt zo het woord, meneer Asscher. Het gaat nu over de dubbele nationaliteit, begrijp ik. En wij zijn er heel consistent. Wij vinden dat welke dubbele nationaliteit je ook hebt, of het nou Marokkaans is, of Zweeds is, of misschien zelfs, hoorde ik laatst, Kroatisch is, dat je dan niet een publieke functie in het parlement en de regering zou moeten hebben. Voorzitter, Australië kent dat systeem. Ik las vanmorgen nog op de krant dat de voorzitter van de Australische Senaat, toch geen onfatsoenlijk land Australië, dat die is afgetreden omdat die persoon ook de Nieuw-Zeelandse nationaliteit heeft. Vorige week hebben we gezien dat een minister, een vicepremier in Australië, is afgetreden omdat ze ook de Britse nationaliteit had. Het is heel normaal in andere landen dat als jij een politieke functie vervult, dat je dan, en ik heb het nogmaals over politieke functies, bestuurlijke functies, parlementaire functies, dat je dan geen schijn van dubbele loyaliteiten hebt. Dat was mijn argument de vorige keer bij mevrouw Van Zanten en bij anderen van Marokkaanse afkomst. En dat is het nog steeds. Als je een Nederlands Kamerlid bent, als je in een Nederlands parlement zit, een Nederlandse regering zit, heb je alleen maar de Nederlandse belangen te dienen en geen dubbele nationaliteit. De heer Asscher. Altijd kijken naar niemands achtergrond, altijd kijken naar paspoort, altijd kijken naar een verhaal eromheen en niet naar de daden. Dat is de gemene deler die zich inzet voor dit land, wie bereid is slapeloze nachten over te hebben voor het landsbelang, krijgt om te beginnen wantrouwen van de heer Wilders en zo komen we geen steek verder. En als dat wantrouwen toch komt, wees dan een vent die die motie in hebben, de stemming, is dat ook weer gebeurd, dat ritueel. De heer Segers, ja. De heer Segers. Voorzitter, even voor de zekerheid. Er komt dus geen motie van wantrouwen dit keer. Nou, dat zult u wel zien. Moties die hem altijd in de tweede termijn hebben. Nou, dat is een nieuwe voor de heer Wilders. En natuurlijk, nou, u mag het best weten. Natuurlijk, op het moment één van mijn vragen aan de minister-president is wie heeft er een dubbele nationaliteit? En die krijgen allemaal een prachtige motie van wantrouwen in broek. Absoluut. Ja, en als u wil, mag u hem meetekenen. Zie je wel. Ik zei het al, voorspelbaarheid. Ja. Voorzitter, het is antwoord op uw vraag. Plat als een dubbeltje, het gaat nergens over. De minister-president hoeft helemaal niet te antwoorden. Wilders weet het al. Wat deze mensen ook gaan doen, hij vertrouwt ze niet. Wat Mohammed ook doet in de zorg, in het leger, bij de politie, Wilders vertrouwt ze niet. U moet in de spiegel kijken. Nee, mevrouw de voorzitter, het gaat niet om vertrouwt ze niet. Dat is een bezijden iedere waarheid. Niemand zegt dat ik mevrouw Ollongren bijvoorbeeld niet vertrouw. Ik zeg dat als je een dubbele nationaliteit hebt, en ik ben daar consistent, de wereld zou te klein zijn als ik het wel had gedaan bij Marokkaanse bewindslieden en niet bij mensen met ook een Zweedse nationaliteit. Ik ben consistent. Ik zeg, als jij Nederlands parlementariër of regeringslid bent, heb je maar één belang te dienen. Moet je de schijn van dubbele loyaliteit vermijden. Mag je alleen Nederlander zijn. Zoals Australië dat ook doet. En hoe eerder wij dat invoeren, hoe beter. Maar voorzitter, vertrouwen is net iets als zwanger. Of iemand is zwanger of niet. Of je vertrouwt iemand of niet. Als je een motie van wantrouwen indient, vertrouw je hem niet. Dus wat wordt het nou, meneer Wilders? Ja, dat wordt het. Dus u vertrouwt deze bewindspersonen en u dient een motie van wantrouwen in. Ja. Dus ik vind dat je met een schijn van een dubbele loyaliteit niet in een kabinet mag zitten, niet in een kamer mag zitten en dan stuur ik je weg. Ja, dat ga ik proberen. Dit wordt een herhaling. Om de heer Wilders te citeren, zo wordt het er niet beter op. Nou, zo wordt het toch 100.000 keer beter op. Want ik zou willen dat we hier niet in de Kamer mensen hadden of in de regering met een Turkse, een Marokkaanse, een Zweedse nationaliteit. Dit is verdorie het Nederlandse parlement. En hier moet je Nederlander zijn. En alleen Nederlander zijn. Ik wil geen Turken, Marokkanen of Zweden in dit huis. Mag ik dat niet zeggen? Dit is mijn land. De heer Segers.
Voorzitter, 5 jaar geleden was geloof ik een motie van wantrouwen na een kwartier al ingediend. De winst nu is dat het verdaagd is naar de tweede termijn. Dat is al heel wat. Leuke grap. Ik wil doorgaan op het punt waar de heer Wilders aan refereerde, namelijk aanslagen, veiligheid, strijd tegen terreur. En de minister-president begon terecht ook met referentie aan wat er gisteren in New York is gebeurd. En we weten dat een aanslag ook in Nederland kan plaatsvinden. En dat is een gevaar, een kwaad waar wij ons tegen moeten wapenen. En we moeten alle middelen aangrijpen om daar ons tegen te weer te stellen. Nu ga ik terug naar ongeveer een kwartier geleden, toen de heer Wilders begon met het refereren aan een mogelijk referendum. En het referendum gaat dan over de wet inlichting en veiligheidsdiensten. Over die wet zeggen onze veiligheidsdiensten, de veiligheidsdiensten waar de heer Wilders van afhankelijk is, waar wij van afhankelijk zijn, waar onze veiligheid van afhankelijk is, die zeggen wij hebben die wet nodig. Wij moeten op de kabel kunnen kijken of er mensen zijn met kwade plannen. Of er mensen zijn die aanslagen willen plegen. Wij hebben die wet nodig, wij moeten de kabel kunnen controleren. De heer Wilders, de PVV, heeft voor die wet gestemd. Wij hebben met vergelijkbare kritiek en overwegingen uiteindelijk ook voor die wet gestemd. Omdat de veiligheidsdiensten die nodig hebben. Is het nu zo dat de heer Wilders zegt, stel dat dat referendum komt, 55% zegt nee, dan wordt die wet afgeschaft en dan pakken wij die bevoegdheid van de inlichtingdiensten af. De heer Wilders. Ja, voorzitter, voordat ik op die vraag inga, even toch, want dat zit mij al dwars sinds ik het regeerakkoord lees, de reactie van collega Zegers. Ik vind het onbegrijpelijk dat hij, de vertegenwoordiger, de aanvoerder van een christelijke partij, ervoor heeft gezorgd en heeft geaccepteerd dat het woord islam niet één keer in het regeerakkoord voorkomt. Uw grote mond over terreur kunt u in het vervolg in uw broekzak stoppen. U laat christenen gigantisch hiermee in de steek. Op het moment dat islam in Nederland, en het is niet eens één keer genoemd, u heeft niet eens één keer een klein zinnetje erover ingekregen. Niet eens over christenen die worden vervolgd door moslims of wat dan ook. U heeft niets voor elkaar gekregen. U heeft uw ChristenUnie achterban verloochend, in de steek gelaten, verkocht voor het plus. Dat is wat u heeft gedaan. Goed, voorzitter. Nu het antwoord op de vraag. Wij zijn en wij hebben inderdaad voor de wet gestemd, de zogenaamde sleepwet. Maar wij zijn een groot voorstander van het referendum. En hoewel wij tegen die wet waren en dat ook met overtuiging hebben gedaan, hoor, ga er niet voor weglopen. Als in een referendum de meerderheid van de bevolking zegt dat die sleepwet er niet moet komen, dan komt die sleepwet er niet wat ons betreft, want dat is wat de bevolking op dat moment wil. De heer Zegers. Mevrouw de voorzitter, eerst dat eerste punt. De strijd is niet tegen de islam. De strijd is tegen terrorisme, is tegen jihadisme en dat staat op verschillende bladzijden. Het is een tamelijk lijvig regeerakkoord, ik geef het toe. Het is niet helemaal klein uitgevallen, maar de strijd wordt opgevoerd. Die wordt niet minder, die wordt meer. Daar nemen we extra maatregelen voor. De inlichtingendiensten die geven aan, wij moeten ook op de kabel kunnen controleren. Waarom? Omdat daar mensen communiceren die maar één ding willen. Dat is dood en verderf zaaien. Dat is terreur zaaien. Dat is hier aanslagen plegen. En wij moeten op de kabel kunnen controleren. Als er dan straks een aanslag is en die wet is ingetrokken en de bevoegdheid is bij de inlichtingendiensten afgenomen, dan zal de heer Wilders moeten verantwoorden dat hij deze bevoegdheid heeft weggenomen bij veiligheidsdiensten. En dan komen al die grote woorden over strijd tegen terreur en strijd voor veiligheid in een heel ander daglicht te staan. Nee, voorzitter, die komen in geen enkel ander daglicht te staan. Helemaal in geen enkel ander daglicht. U zal moeten uitleggen waarom u opnieuw de stem van de kiezer negeert als u in een referendum zegt, dat mag je wel vinden, de Nederlandse bevolking, maar ik geef je een dikke middelvinger. Diezelfde middelvinger die u aan christenen in Nederland geeft door ondanks uw mooie woorden geen woord over islam in het regeerakkoord te hebben. En islam, meneer Zegers, als de islam zijn zin krijgt, dan zijn de christenen in dit land de eerste die de klos zijn. De eerste die worden geslachtofferd. En door dat niet te noemen, weet, kijk u, van VVD en CDA en zo, dan kan je er nog enigszins verwachten. Maar van een christelijke partij. U heeft uw partij als het ware ontchristelijkt door aan dit regeerakkoord mee te werken. En dat is zeer kwalijk. Zeer kwalijk. Maar dat voorzitter, het is buitengewoon. Het is een beetje een mager applausje dit keer. Maar het is. Oké, doe het even iets harder. Nou. Daar hebben we een woord voor. Ik zou... Kadaverdiscipline. Nee. De knecht. Het is niet snel goed, hè?
U heeft ze nog steeds goed in de tang, ja, totdat er eentje wegloopt. Maar goed. Nou ja, totdat er eentje... Meneer Segers. Als er eentje bij u wegloopt, hebben we geen kabinet meer. Zeker. Dat is veel erger. Zeker. Als er bij u eentje wegloopt. Inderdaad. Ja, als de heer Voorde wint. Die is de volgende die wegloopt. Let maar op. Nee. De heer Segers. De heer Voorde wint zit naast mij en die blijft naast mij zitten. Die... Kijk, dat is nou eens discipline. In goede vriendschap. En u loopt weg bij het punt wat ik hier inbreng. En het is heel makkelijk om dan tegen mij te zeggen, ach, je vloog op je achterban. Wij komen op voor godsdienstvrijheid. En in het regeerakkoord zie je dat dit kabinet godsdienstvrijheid als een van de pijlers aanwijst. Ook voor het buitenlandbeleid. Wij komen op voor minderheden in het Midden-Oosten. Wij komen op voor rechtvaardig migratiebeleid. Wij intensiveren de strijd tegen terreur, tegen jihadisme. Dat is op verschillende bladzijden komt dat terug. Wij nemen dat buitengewoon serieus. En zo serieus dat als wij inderdaad nu richting een referendum gaan, het debat met de bevolking aan moeten gaan, dan zal mijn eerste taak zijn om uit te leggen bij alle vragen die we hadden, die u ook had, die ons er uiteindelijk toe leiden om voor die wet te stemmen, om dan te gaan uitleggen. Privacy is een ongelooflijk belangrijke waarde en dat moeten we afwegen tegen de waarde van veiligheid en vrijheid die veel waard is. En als dan de inlichtingendiensten tegen u en mij zeggen, wij hebben deze bevoegdheid nodig, dan vind ik het een grote verantwoordelijkheid om die veiligheid en die vrijheid in handen te leggen van, laten we zeggen, 55%. En te zeggen, wat die uitslag ook is, we nemen hem over. Ik zou nog altijd tegen u willen zeggen, weeg dat zelfstandig af. Kijk wat die vrijheid en veiligheid nodig heeft. En als dat zo'n wet is, dan moeten we zo'n wet hebben. En dan moet u me verdedigen. Nee, voorzitter, op het moment dat wij een rechtsgeldig referendum van de meerderheid van de Nederlandse bevolking niet uitvoeren, komen we in de buurt van een halve dictatuur. We hebben het niet voor niets in het leven geroepen. Er is een meerderheid hier geweest, die heeft een wet gemaakt en die zegt, oké, het was nog raadgevend, niet bindend, maar we komen met een referendum. En dan vind ik, als je dat serieus neemt, en wij nemen dat serieus, ik ben zelfs groot voorstander met mijn fractie voor een bindend referendum, dat je dat ook moet uitvoeren. En als je dan de terreur wil aanpakken, dan had ik u gehoopt aan mijn kant te vinden. Door niet alleen islam te benoemen, maar door onze grenzen te sluiten. Door Nederland te de-islamiseren. Waarom steunt u mij niet in het afbouwen, in het stoppen van de moskeeën in Nederland? Waarom steunt u mij dan niet mee? Wel, uw kiezers, de ChristenUnie-kiezers. Ik denk dat een groot deel ervan zich grote zorgen maakt over de islamisering van Nederland. Dat ze liever meer kerken zien dan dat ze moskeeën zien. Waar bent u, meneer Segers? U bent op een christenvakantie, maar dan ergens heel ver weg, dat u het woord niet meer kan spellen. En dat is slecht. Dat is slecht voor Nederland, dat is slecht voor uw achterban. Als u wil dat wij met elkaar de terreur hard aanpakken, dan zult u over de brug moeten komen met het steunen van het de-islamiseren van Nederland. De heer Segers. Mevrouw de voorzitter, ik ben voor godsdienstvrijheid en tegen jihadisme. En daarom voert het kabinet het beleid wat het voert. Maar als, mevrouw de voorzitter, als er, en ik zeg het toch in alle ernst, er een grote aanslag plaatsvindt en de inlichtingendiensten zeggen wij hadden die bevoegdheid moeten hebben en we hebben het daardoor niet kunnen voorkomen, dan heeft de heer Wilders heel veel uit te leggen. Degene die veel uit te leggen heeft, mevrouw de voorzitter, met name aan zijn eigen achterban, ik kan het niet genoeg herhalen, is de heer Segers. Want op het moment dat je de analyse niet maakt waar het aan ligt. En nogmaals, ik zeg tegen u, en voorzitter, ik vind het doet gewoon pijn dat ik dat tegen een woordvoerder van een christelijke partij moet zeggen. De islam is geen religie zoals het christendom. Moet ik u dat nou uit gaan leggen? Moet ik u dat nou uit gaan leggen dat de islam niet te vergelijken is met christendom? Ja, u kunt nog wel met uw collega's staan praten, maar ik spreek u nu aan. Hoe is het mogelijk dat ik de woordvoerder, de voorzitter van de ChristenUnie moet uitleggen dat islam en christendom niets met elkaar gemeen hebben. Dat de christendom inderdaad een religie is, maar dat de islam een totalitaire, gewelddadige ideologie is. Die je ook niet kan verlaten, in tegenstelling tot het christendom. Als je de islam verlaat, dan staat dat de doodstraf op. Dat maakt het een ideologie en geen religie. En waarom moet ik dat aan u uitleggen? U stelt zoveel christenen in Nederland teleur, meneer Segers. De heer Koes. Voorzitter, in dit land bepaalt Geert Wilders niet wie Nederlander is en wie niet. In dit land bepaalt onze grondwet wie Nederlander is en wie niet. En inmiddels wonen in dit land heel veel mensen met een dubbele nationaliteit. Honderden duizenden mensen in dit land met een dubbele nationaliteit. En Wilders gaat als vanouds los. Vanouds los, net als in 2006 tegenover Al-Bayrak en Abu Taleb. Hij ging los tegenover u, mevrouw de voorzitter. Hij doet dat nu opnieuw. En een dubbele nationaliteit zegt helemaal niets over iemands loyaliteit.
Die loyaliteit is afhankelijk van feitelijk waarneembaar gedrag. En ik zou de heer Wilders willen vragen, welke vorm van feitelijk waarneembaar gedrag heeft u geconstateerd bij mevrouw Ollongren om te twijfelen aan haar loyaliteit? Nee, voorzitter, ik heb niet getwijfeld aan haar loyaliteit. Ik zeg dat je met een dubbele nationaliteit de schijn van een dubbele loyaliteit hebt. Ik heb dat ook een aantal jaar geleden toen ik dat voorstelde. Overigens was dat niet alleen tegen mensen van Marokkaanse en Turkse afkomst. Heb ik dat ook gedaan met mevrouw Van Zanten, heette ze geloof ik, toen staatssecretaris van VWS. Heb ik precies hetzelfde punt tegengemaakt. Er zijn bijvoorbeeld bepaalde regels in de Turkse wet. Heb ik toen genoemd. De Turkse wet zegt dat als een Turk in het buitenland kritischer is op bijvoorbeeld de Armeense genocide, dat die de straf met 1/3, kan een kwart zijn, maar dat de straf wordt verhoogd. En dat betekent dus, als voorbeeld van Turkije, dat als jij een Turk bent en je bent in Nederland, en je bent ook Nederlander, en je spreekt je uit, stel dat u dat bijvoorbeeld zou doen, en je spreekt je uit, u zal dat niet snel doen, maar stel je zou dat doen, tegen de Armeense genocide, dan ben je in Turkije meer strafbaar dan een Turkse inwoner die geen Nederlander is. Met andere woorden, het schept verplichtingen. Het heeft bepaalde extra straffen. Nou, ik zeg, je moet voorkomen dat je denkt dat mensen daar rekening mee houden. We zijn hier in Nederland. We zijn hier verdorie in ons parlement. En hier gelden de Nederlandse regels. En hier geldt dat je maar één nationaliteit hebt als je een publieke functie wil. Daarmee ben je niet onbetrouwbaar. Maar daarmee heb je de schijn van een dubbele loyaliteit op je geladen. En dat wil ik niet. Wanneer men spreekt over een schijn van een dubbele loyaliteit, dan is er sprake van twijfel. En het is duidelijk dat de heer Wilders dat doet. Hij kan dus geen enkel voorbeeld noemen waar het gaat om mevrouw Ollongren om te twijfelen aan haar loyaliteit. Maar die twijfel, voorzitter, die twijfel, die is er wel bij de heer Wilders. De heer Wilders zat in het verleden vaker bij de Israëlische ambassade dan thuis. De heer Wilders heeft contacten met Israëlische bewindspersonen die zelfs zo ver gingen dat de AIVD de behoefte had om dat te onderzoeken. De heer Markesauer, die in dit parlement zit in de fractie, die werd zelfs extra onder de loep gelegd en werd getwijfeld aan zijn integriteit en de staatsveiligheid van ons parlement als hij in het parlement zou komen. Dus dan vraag ik me af, aan wiens loyaliteit moeten we twijfelen als de heer Wilders zich gedraagt als bij wijze de lange arm van de Israëlische regering? De heer Wilders. Nou, dat zijn er iets minder dan die plechten in vak K. Of vak Wilders. Toch klonk het wel indrukwekkend, moet ik zeggen. Maar goed, voorzitter. Ik heb de vraag al antwoord. Ik ga niet nog een keer hetzelfde antwoord geven. Ik heb geen twijfel aan het feit dat mevrouw Ollongren niet zo deugd of onbetrouwbaar is. Ik zeg, zoals ik ook eerder bij alle andere bewindslieden en Kamerleden heb gezegd, de schijn van dubbele loyaliteit moet je vermijden. Nogmaals, ik verzin het niet. In Australië gebeurt dat. In Australië zijn twee bewindslieden en zijn afgetreden vanwege het hebben van een dubbele nationaliteit. Heel normaal dat als je in een parlement of een regering zit van Nederland, dat je alleen die belangen dient, geen schijn hebt van het dienen van dubbele belangen en dat je alleen een Nederlands paspoort hebt. Voorzitter, de heer Wilders gedraagt zich niet alleen als een lange arm van de Israëlische regering. Hij krijgt ook bovendien heel veel geld van allerlei xenofobe, racistische clubjes uit de Verenigde Staten. Het David Horowitz Center geeft heel veel geld aan de PVV. En in plaats van al die mensen met een dubbele nationaliteit te betichten van hun loyaliteit, zou ik zeggen, laat die mensen met rust. Lever dat geld in, geef dat geld terug aan het David Horowitz Center. Laat die mensen met rust en stop met jezelf gedragen als de lange arm van de Israëlische regering. Want als u zo doorgaat, voorzitter, daar staat de heer Baudet. Hij snoept elke week een zeteltje van u af. Het zal niet lang meer. Vooral van het VVD, hoor. Goed, voorzitter. Ja. Ter aanvulling. Nee, maar kijk, het punt is, de heer Baudet, het gaat niet alleen met die dubbele nationaliteit om de schijn van loyaliteit. Het gaat er ook om dat vanaf nu, vanaf het moment dat iemand met een dubbel paspoort in de regering komt of in het kabinet komt, diegene niet alleen Nederland moet dienen, maar ook nog steeds toch onderworpen is aan de rechtsmacht van een ander land vanwege dat paspoort. En dat is een heel goede reden om inderdaad tegen het dubbel paspoort te zijn voor bewindslieden. En daarom zullen wij ook die motie van wantrouwen die de heer Wilders gaat indienen steunen. Wij vinden niet vanwege
de gedachte van schijn van loyaliteit. Maar het gaat erom, je bent onderworpen aan de rechtsmacht van een ander land. En dat zou niet moeten kunnen als je Nederland moet dienen. Nou, en bijvoorbeeld ook iemand als de hoogleraar Twan Tak, hoogleraar staatsrecht, Universiteit van Maastricht, heeft uitgebreid geschreven over dit is iets wat staatsrechtelijk eigenlijk niet zou moeten kunnen. Het heeft niets te maken met ideeën over loyaliteit. Het gaat gewoon puur staatsrechtelijk. Je bent onderworpen aan een buitenlandse staatsmacht. Ja, voorzitter. Beide klopt. Wat ik zeg klopt, want de schijn van dubbele loyaliteit is wel degelijk relevant. Maar ook wat de heer Baudet zegt. Ik heb zelf het voorbeeld genoemd van de Turkse wet als het gaat om Armeense genocide. Leidt inderdaad tot een ander rechtsregime wat ook op jou van toepassing is. Wat in ieder geval ervoor zorgt dat je de schijn hebt dat je dingen zegt of niet zegt om een bepaalde reden die niets te maken heeft met je eigen land. Dank voor uw steun. Zijn we toch een klein stapje dichter bij een meerderheid dit jaar. De heer Klaver. Hoop doet leven. Voorzitter, zo is dat. Ik hoorde Wilders bijna uitschreeuwen. Dit is mijn land! Zo is maar dat. Dit is het land van Ariep, dit is het land van Asmani, dit is het land van mevrouw Ollongren, dit is het land van Klaver. Dit is ons land, meneer Wilders. En Nederlanderschap, dat zit niet in je bloed. Nederlanderschap, dat zit in je hart. In hoe je met dit land omgaat, wat je hier doet en wat het allemaal betekent. Dat gezegd hebbende, ik hoor nu al 3 kwartier... een grijs gedraaide plaat. Ik vind de jeuder is er toch een beetje af. Af en toe nog een leuke oprisping. Ik zit al 3 kwartier naar dezelfde grijs gedraaide plaat te luisteren. En ik heb u nog niet gehoord over de zorg. Ik heb u niet gehoord over de btw-verhoging. Ik heb u niet gehoord over de belastingkortingen aan grote bedrijven. Ik heb u niet gehoord over de problemen die er zijn met huisvesting in land. Als ik over de markt loop en als ik daar met mensen spreek, dan begint het vaak over de islam, waar u het ook over heeft. 30 seconden, een minuut, hooguit. En daarna gaat het over de problemen die mensen dag in, dag uit tegenkomen. Waar we oplossingen voor moeten verzinnen. Wat zijn uw oplossingen, meneer Wilders? Ja, voorzitter, ik heb hier staan 24. Volgens mij heb ik 6 minuten gesproken en daarna ben ik constant geïnterrumpeerd. Dus dat komt allemaal nog. Maak u geen zorgen, maar ik begin bewust, en dat zal ik ook blijven doen, iedere minuut, ieder debat met de islam, want dat probleem is een existentieel probleem van Nederland. Het is het grootste probleem wat we hebben. We raken ons land daardoor kwijt. En ik vind het verschrikkelijk dat dit kabinet daar nog geen woord, nog geen letter aan besteedt. En dit is inderdaad ons land. En Nederland is geen islamitisch land. En als we zo doorgaan, dreigt het dat aan het einde van deze eeuw wel te worden. En dat wil ik niet. Dus ik zal ermee beginnen. En hoe meer je het negeert, hoe langer ik erover zal praten, tot het een keer tot uw hersenpan doordringt. De heer Klaver. Ik vind het zo mooi. Geert Wilders eigenlijk, wat er een beetje achter zit, achter zijn pleidooi over de zorg die hij heeft over de samenleving, als hij het heeft over het sissen op straat of hoe vrouwen worden bejegend, dat gaat, heeft alles te maken met fatsoen. En ik vind het zo mooi hoe goed hij het voorbeeld geeft in hoe hij zijn collega's aanspreekt en hoe hij het probeert fatsoenlijk te houden hier in het parlement. Ik stelde hem een vraag en ik krijg er geen antwoord op. Ik stel hem de vraag wat hij doet aan al die problemen waar mensen mee zitten. Dat ze zich zorgen maken over boodschappen die duurder worden. Dat ze geen huis kunnen vinden. Wat er gebeurt met de zorg. Wat doet u daaraan? 3 kwartier hoor ik u daarover praten. Uw grootste pleidooi gaat voortdurend over de islam. Ik vraag u nu, wat zijn uw antwoorden voor deze mensen? Wat gaan we daaraan doen? Ik daag u uit. Hoe dan, meneer Wilders? Ja, voorzitter, de collega van GroenLinks maakt zich echt volstrekt belachelijk nu. Je kan je eigenlijk niet veel belachelijker maken dan u nu doet. Ik heb u net gezegd, ik heb 6 minuten gesproken. Het deel van mijn tekst over de sociale economie komt nog. Dat doe ik op mijn moment en op mijn manier. En als u mij niet had geïnterrumpeerd, was ik er al doorheen geweest. En dat mag allemaal, maar ik ga nu door met mijn tekst. U mag straks ook op terugkomen. Nou, voorzitter, volgens mij gaat u erover wie er op welk moment doorgaat met de tekst. Maar meneer Wilders, de wijze waarop u hier weer staat te debatteren, hoe u erin vliegt tegen dit nieuwe kabinet, waarop u bewindspersonen op hun persoon aanvalt, waarop u zelfs foto's van familieleden op Twitter zet. Het gaat door iedere fatsoensgrens heen. En als ik u vraag naar welke concrete zaak u heeft, als het gaat over de grote problemen in dit land, de sociaal-economische problemen, krijg ik alleen maar de verwijzing, het komt nog. Het feit dat u er zo lang mee wacht. Het feit dat u ook geen antwoord geeft op de vraag die ik nu stel, is veelzeggend. Het feit dat ik er zo lang mee wacht, ik ben al 1 uur lang geïnterrumpeerd. De heer Roemer. En terecht, voorzitter. Dit is namelijk geen grijs gedraaide plaat. Dit is veel erger. Dit is veel erger wat hier gebeurt. De hele Kamer maakt zich zorgen over mensen die om welke reden dan ook geweld denken te moeten gaan gebruiken om anderen iets aan te doen.
ieder lid hier in de Kamer probeert oplossingen te bedenken om te voorkomen dat mensen radicaliseren. Wat de heer Wilders doet is iedereen die hier niet geboren is, negeren en zeggen dat hij een tweederangs burger is. Mensen die hier niet geboren zijn, die met ziel en zaligheid voor de klas staan, die in dit gebouw werken, die verpleegkundigen zijn, die tellen blijkbaar in één keer niet meer mee en zijn voor de samenleving een gevaar. Ik heb geen vraag aan de heer Wilders. Ik heb alleen een opmerking aan heel Nederland. Gelukkig zijn de meeste partijen hier in de Kamer die aan deze discriminatie niet meedoen. Nou, voorzitter, als er iemand in Nederland wordt gediscrimineerd, dan zijn het de Nederlanders wel. Dan zijn het de Nederlanders wel. Het is de partij van de heer Roemer, nota bene, die altijd heeft meegeholpen aan de open grenzen en het juist meer naar Nederland toe halen. Een oud collega van u, mevrouw Gesthuizen, heeft ze nog een keer voor een politiebureau bijna laten arresteren omdat ze bepaalde asielzoekers vrij wilde laten of iets dergelijks. Uw partij staat voor meer asiel, voor meer instroom. En al dat geld, meneer Roemer, wat we aan asiel geven, kunnen we niet aan de zorg geven. Dat kan niet. Dus u bent degene die ook een keer, wat dit betreft, goed moet nadenken. De voorzitter, mijn partij staat voor mensen. Nee. Wij beoordelen mensen op wat ze doen. Wij beoordelen mensen op wat ze in de samenleving presteren. Niet waar ze geboren zijn of hoe ze eruit zien. Dat heet discriminatie en racisme. En mijn partij, met mij voorop, zal elke dag dat we hier zijn strijden tegen discriminatie en racisme. En u bestrijden tegen iedereen over één kam scheren omdat hij ergens anders geboren is of dat hij er anders uitziet dan u. Voorzitter, dit is echt ook weer complete onzin. Wij discrimineren helemaal niemand. Wij scheren helemaal niemand over één kam. Ik snap dat het lekker bekt, iedereen over één kam. Dat doen we niet. Dat hebben we ook nog nooit gedaan. En ook niet de bewindslieden. We zeggen met een dubbele nationaliteit heb je de schijn van dubbele loyaliteiten. En in het Nederlands parlement heb je maar één paspoort nodig. En nogmaals, mevrouw de voorzitter, uw partij, de SP, de afgelopen jaren ben mede voor de verantwoordelijk geweest dat we 250.000, of hoeveel zijn het er, asielzoekers hier hebben gehad. U heeft alleen maar gepleit voor nog meer generaal pardon. Het was rupsje nooit genoeg als het ging om mensen hier naartoe halen. En weet u wat dat betekent? Ik zal er later in mijn tekst nog op terugkomen. Dat die mensen alles gratis kregen, meneer Roemer, door u. Die kregen gratis zorg. Die hoefden geen eigen risico te betalen. Die kregen voorrang op huurwoningen. En weet u, ten koste van wie dat ging, ten koste van die SP-stemmer. En weet u, en daarom heeft u, terwijl de Partij van de Arbeid van, wat is het, 39 naar 9 zetels is gegaan, heeft u niets gewonnen, zelfs verloren. U heeft niets gekregen daarvan, omdat u die verkeerde keuze heeft gemaakt. U moet in de spiegel kijken. Als u nog even doorgaat, nou ja. De heer Buma. Ja, toch nog even over de dubbele nationaliteit waar u een punt van maakt. Begrijp ik nu goed, het is voor u een principekwestie. En daarom gaat u met de dubbele nationaliteit van mevrouw Ollengren bijvoorbeeld, Nederlands-Zweeds, op exact dezelfde manier om als de dubbele nationaliteit van in dat tijd mevrouw Veldhuizen van Zanten, ook Nederlands-Zweeds. Nou, ik zal nu niet alleen vragen of ze de nationaliteit inleveren, maar ik zal nu aan de Kamer een uitspraak doen dat ze niet in het kabinet horen. De heer Buma. Even, want er zit hier een heel klein verschilletje in. Ik weet niet of de luisteraar dat hoort. U zegt, ik ga nu niet vragen of ze haar nationaliteit in wil leveren, nee. Maar ik ga haar vragen of ze alsjeblieft niet in het kabinet wil plaatsnemen. Nou, dat zit ze al, maar ik wil dat eruit. Maar dan klopt het hele verhaal toch niet dat het een principe kwestie is waar u altijd moties van afkeuring indient dat het nooit mag? Nee, dat ga ik nooit doen. Nee, u heeft... Een principe kwestie is dat je altijd hetzelfde standpunt daarin hebt. Nee, principe kwestie is dat ik vind dat iemand met een dubbele nationaliteit niet in een kabinet hoort. En na 4 jaar tijd, waar ik het eerst aan andere bewindslieden heb gevraagd, is de maat nu wel vol. Ik ga niet meer na 5 jaar tijd, mijn standpunten en van de PVV zijn genoegzaam bekend. Als je in een, en dat zal voor alle kabinetten hierna, hoe lang dit kabinet ook zit, al volgen. Als je met een dubbele nationaliteit in het kabinet komt, kan je wat ons betreft meteen weg. De heer Buma. Nou was ik daarbij en ik weet nog hoe dat ging. U wilde wel degelijk een motie van afkeuring indienen. Maar u bent helemaal niet zo principieel. Want op dat moment was u een heel klein mannetje. U gedoogde een kabinet. En eigenlijk vond u toen, ik weet dat nog, ruzie bij de start van dat kabinet vervelender dan het principe
motie van afkeuring. Dat is de reden, de enige reden en de eerlijke reden dat u toen geen motie van afkeuring heeft ingediend. En als u een held bent, dan zegt u wat ik toen deed, doe ik nu ook. Nee, ik ben een held, dank daarvoor. Maar dat is niet de reden. We hebben toen eerder gezegd, ik heb het u net al aangegeven, dat we het hebben gevraagd om het te doen. We zijn nu een aantal jaren verder. We zijn ook bezig met een initiatiefwetsvoorstel daarover. Ik hoop dat snel te kunnen indienen. En dat betekent dat op dit moment, in tegenstelling tot jaren geleden, als iemand met een dubbele nationaliteit in het kabinet zit, wegwezen. Dit is een totaal ander verhaal dan u vijf minuten geleden nog zei. Hetzelfde verhaal. Toen u een groot verhaal had over dubbele loyaliteit. Dat kan niet in het land, dat kan nooit. Nee. En nu zegt u ineens, ja, toen kon het wel. Maar het is nu zo veel later. Toen kon het ook niet. Toen kon het wel, want u, het kon wel, want u heeft geen motie van afkeuring ingediend toen de minister niet wegging. Nee. Dus u spreekt uzelf tegen. En het ergste is nog, ik weet waarom. Omdat dat kleine mannetje het toen zo ontzettend vervelend vond dat het kabinet boos zou worden. Dat is wil. Nee, voorzitter. Mevrouw Thieme. Ja, voorzitter, ik geef graag het woord aan de heer Pechtold, want we even doorgaan op dit punt. Ik heb een ander punt te maken. Oh, de heer Pechtold. Ja, voorzitter, want het is toch goed. We zijn met de heer Wilders de geschiedschrijving, en nu niet meer van rond 1850, maar gewoon van de afgelopen jaren even aan het doen. Balkenende Vier, een Marokkaans en een Turks paspoort, dat waren twee moties van wantrouwen. Rutte 3, een Zweeds paspoort, dat wordt een motie van wantrouwen. Maar dat Rutte 1, en ik heb die motie hier bij me van de heer Wilders toen, dat is gewoon verzoekt, dat is eigenlijk heel lief, verzoekt de staatssecretaris haar dubbele nationaliteit op te geven. Ach, gos. Zeker. En die, fase zijn we nu voorbij. En nu gaan we iedereen... Ja, zo simpel is het. U kunt het leuk vinden of niet. Ja, zou het een beetje als flip, flop, flip, flop kunnen overkomen bij mensen die denken, daar onze leider, hè, dat is een man met visie en die knalt rechtdoor met zijn principes. Behalve als het even niet uitkomt. Maar nu eventjes serieus. Als we dan toch iedereen de maat nemen. Dubbele nationaliteit, de officiële functies, kunnen niet. Koningin Maxima. Paspoort inleveren, ja of nee? Ja, voorzitter, ik heb voor het debat met de heer Buma afgesproken dat hij koningin Maxima doet. En ik de rest. Voorzitter. Nee, maar ik zal een serieus antwoord geven. Dit gaat over ik mensen. Ik geef een serieus antwoord. En, ik refereer aan de heer Buma, die eerder heeft gezegd, eerder dit jaar, dat hij vond dat koningin Maxima niet de Nederlandse nationaliteit moet hebben. En ik zal u zeggen dat ik dat standpunt zou delen op het moment dat zij staatshoofd zou zijn. Wij zijn hier gekozen, we hebben een benoemd, we hebben een staatsrechtelijke functie. Voor de koning, onze koning, zou ik hetzelfde hebben gezegd, zeker. Voor onze koningin, die, niet oneerbiedig bedoeld, meer een ceremoniële functie heeft, die niet staatshoofd is, die daarin ook geen staatsrechtelijke functie heeft, geldt dat wat mij betreft dus niet. Voorzitter, ook dit verhaal rammelt aan alle kanten. Nee. A, de vorige koningin. Ik heb nog nooit de heer Wilders daarover gehoord in al zijn jaren hier in dit parlement. Vele jaren langer dan ik er zit. En als we het staatsrechtelijk bekijken. De huidige koningin, zolang de kroonprinses nog minderjarig is, zou, laten we het verhoeden, maar zou regentes kunnen worden. Dus is officieel zelfs in de mogelijkheid om staatshoofd te zijn. En wat ik ermee wil aantonen is, koninklijke familie kan zichzelf niet verdedigen. Ministers, wij Kamerleden, wij kunnen ons verdedigen. Dat zullen we ook doen en dat zullen we blijven herhalen. Maar er zijn heel veel mensen in dit land die keer op keer die grijze plaat van u niet meer als grijze plaat ervaren. Maar een continue aanval op de inzet die zij dag in, dag uit voor dit land doen. Net als u, net als ik. En dat, meneer Wilders, is discriminatie. En dat dient hier keer op keer benoemd en veroordeeld te worden. Ja. Voorzitter, het heeft niets met discriminatie te maken. We hebben een probleem met de islam in dit land. We willen Nederland de-islamiseren. En door al de mensen die u, ik zei dat ook al tegen de heer Roemer, door al de mensen die met uw steun Nederland zijn binnengekomen, is het op dit moment de Nederlander die wordt gediscrimineerd. De Nederlander die moet betalen voor zijn zorg, terwijl die asielzoeker het voor niks krijgt. Die Nederlander die uit zijn huid die geen huurwoning kan vinden, omdat die asielzoeker met voorrang die sociale huurwoning krijgt.
De Nederlander wordt gediscrimineerd. En waarom heeft niemand het in deze zaal daarover? De discriminatie is naar de Nederlander toe en niet andersom. Mevrouw Thieme. Voorzitter, vandaag publiceerde The Lancet een belangwekkend artikel waarin staat dat door klimaatverandering er 1 miljard vluchtelingen op drift raken. En is het niet juist ook in het belang van de heer Wilders met zijn partijprogramma om na te gaan denken over hoe we die oorzaken van die migratie tegen kunnen gaan, in plaats van dat we alleen maar proberen om via dichte grenzen die mensen tegen te houden om naar Nederland te komen? Is het niet tijd om daar toch over na te gaan denken om alle middelen te gebruiken om ervoor te voorkomen dat mensen vanwege armoede of vanwege veranderende omstandigheden qua klimaat, dat zij op drift raken? Ja, voorzitter, het probleem van Nederland is niet dat we een oprukkende woestijn hebben, maar dat we een oprukkende woestijnideologie hebben die deze kant op komt. Dat is ons probleem. En dat is de oorzaak van de ellende. En ik wil dat wij ons daartegen verweren. En ik wil niet afhankelijk zijn van een Europa waar we niets te vertellen hebben. Waar we afhankelijk zijn van de grillen van iemand als de Duitse Bundeskanselier, mevrouw Merkel, die zij weer schaffen is. En die nu nog steeds vindt na de verkiezingen dat er honderdduizenden binnen moeten komen. Het zal mij worst zijn waarom mensen komen. Ik wil ze niet hier hebben. En ik ben gekozen niet om de problemen in Afrika op te lossen, maar ik ben gekozen om te zorgen dat de Nederlander beschermd wordt tegen een massa-immigratie van mensen met een woestijnideologie. Dat moeten we voorkomen en dat is waar we voor ons voor inzetten. Mevrouw Thieme. Voorzitter, we hebben er juist alle belang bij om te kijken naar ons eigen gedrag waardoor klimaatverandering ontstaat. En als wij dat gaan aanpakken, dan kunnen we ook voorkomen dat mensen gaan migreren naar landen zoals Nederland. En is de heer Van Wilders niet met mij van mening dat we daar goed naar moeten kijken? Want als je bijvoorbeeld ziet hoe mensen uit het Midden-Oosten daar verdreven worden vanwege het feit dat er een grondstoffenoorlog, want dat is in feite de kernvak van vele conflicten in die gebieden. Het lijkt een religieuze conflict, maar het gaat uiteindelijk om armoede en om het gebrek aan grondstoffen. Is het niet van groot belang dat wij kijken naar ons eigen gedrag, onze eigen export, onze eigen handelspolitiek, om zo te voorkomen dat migratie een vlucht neemt? Nee, voorzitter. Ik denk dat wij moeten kijken hoe wij Nederland beschermen tegen de massa-immigratie die nog alleen maar erger zal worden. En mensen komen omdat wij onze grenzen wagenwijd open hebben staan. En mensen komen omdat ze hier gratis zorg, een gratis woning en een gratis uitkering krijgen. En mensen komen omdat ze weten dat als dat niet het geval is in Nederland, als ze dat niet zouden krijgen, dat ze toch een prijs krijgen, namelijk bed, bad en brood voor illegalen. Ik denk dat we ongeveer het enige land zijn in Europa die bed, bad en brood geeft vanuit de overheid aan illegale mensen die door de rechter te vertellen is gegeven, je moet weg, je hebt geen recht om hier te zijn. En omdat wij dat allemaal doen, komen allemaal binnen en we geven het allemaal ten koste van die Nederlander, daarom komen mensen. Het heeft geen bal met het klimaat te maken. Maar voorzitter, kijk, het is natuurlijk prima als de heer Wilders zelf verklaringen gaat verzinnen waarom mensen naar Nederland komen of naar andere westerse landen. Maar het is toch heel erg belangrijk om te kijken wat de daadwerkelijke redenen zijn. En dat daar heel veel onderzoeken naar gedaan zijn. En dat de heer Wilders toch met mij ook hier op basis van feiten wil gaan kijken hoe wij problemen kunnen voorkomen. In plaats van op basis van een mening of een gevoel dat de heer Wilders heeft. Ja. Nou, voorzitter, volgens mij moet de eerste vluchteling nog geboren worden die naar Nederland komt en een asielaanvraag indient. En als de IND vraagt waarom, zegt vanwege het klimaat. Volgens mij is dat niet zo. Maar goed. Voorzitter, ik zei het al. Ze willen ons vermoorden, onderwerpen, kapotmaken wat we hebben opgebouwd. Maar liefst 11% van de moslims in Nederland, zo blijkt uit onderzoek van de Universiteit van Amsterdam, is bereid geweld te gebruiken voor de islam. Dat zijn 110.000 mensen, 2 keer de omvang van het Nederlandse leger. En die 110.000 mensen zitten overal. Ze wonen misschien bij u om de hoek, of hangen rond bij de supermarkt, bij u in de buurt, of lopen langs de scholen van uw kinderen, of zitten misschien wel bij u in de trein, 's morgens of 's middags. Misschien zit er hier wel eentje in de plenaire zaal, mevrouw de voorzitter, wie zal het zeggen? Inlichtingendiensten in Europa hebben nu al tienduizenden jihadisten in het vizier. Vaak homegrown radicale moslims, maar ook duizenden jihadgangers in heel Europa die terugkeren vanuit Syrië. En daar, mevrouw de voorzitter, we laten ze gewoon terugkomen. Hè? We laten ze gewoon terugkomen. En daar in Syrië en Irak en andere gebieden waar ze vandaan komen, hebben ze geleerd, professioneel, hoe te moorden, hoe te martelen, hoe te verkrachten. Allemaal jihadisten
en terroristen die dankzij Schengen en de open grenzen van de VVD ongehinderd door heel Europa kunnen moren, kunnen reizen. Voorzitter, en hoe reageert de planeet Rutte daar nou op? Is dan de vraag die veel mensen zouden hebben. Nou, die planeet Rutte, daar zitten ze, brengt meneer Grapperhaus in stelling. Meneer Grapperhaus, daar zit hij, krijgt de cruciale functie van minister van Justitie. De man die gaat over de veiligheid van onze kinderen en kleinkinderen. En wat zegt dat dwaallicht nu? Wat zegt die Grapperhaus nu? Hij vindt in zijn eigen blog dat we jihadisten gewoon terug naar Nederland moeten laten komen. Dat we de dialoog met ze aan moeten gaan. Dat we ze na hun straf genade moeten geven. Ik herhaal, jihadisten terug laten komen, met ze in gesprek gaan en genade. Dat is onze verdedigingslinie als het gaat om wat hij eigenlijk vindt. Want meneer Grapperhaus heeft gezegd, ik sta achter mijn woorden. Nog steeds, die ik toen heb gezegd. Dat is dus hoe wij na 1400 jaar jihad ons opstellen. We hebben niets geleerd. Voorzitter, dit is een Nederland dat de capitulatie heeft getekend. Dat zegt, hier is ons land. Wij willen er niet meer voor zorgen. Veel succes ermee, Ali, Mohammed, Yasser. Doe het maar. Hier is het. Dat is de boodschap die hij geeft. Kijk even of dit punt afgerond is. Nee, ik heb nog één puntje hier, voorzitter. Dan zou ik toch willen voorstellen om dit af te maken. Laat het, wat ik net zei over de heer Grapperhaus, laat dat even op u inwerken. Vraag ik ook aan de mensen thuis die nu televisie kijken. Iemand die verantwoordelijk is voor de veiligheid van u, mensen thuis, is in werkelijkheid door zijn ideeën een gevaar voor Nederland. Grapperhaus, minister op justitie, is alsof je Harvey Weinstein minister voor vrouwenemancipatie maakt. Dat is wat er gebeurt. En mijn partijvoorzitter kent in ieder geval geen genade. Als je gezellig in gesprek wilt met jihadisten, hoor je niet thuis in een kabinet. Dus ook hij, met plezier en overtuiging, krijgt morgen een motie van wantrouwen van mijn fractie aan zijn broek. En ja, zeker. Dat was het. De heer Kuzu. Voorzitter, de heer Wilders werpt zich altijd op als de hoeder, de voorvechter van de vrijheid van meningsuiting. Dat deed hij onlangs nog in de zitting die hij had toen hij de discriminerende opmerking maakte over minder Marokkanen. En de heer Grapperhaus heeft ook een mening. Ik zou het aan de heer Wilders willen vragen, waar blijft de vrijheid van meningsuiting voor de heer Grapperhaus? Waar blijft de vrijheid van pers? Want het ging om een column. En is het niet ongelooflijk hypocriet van de heer Wilders dat hij zelf gebruik wil maken van de vrijheid van meningsuiting en dat aan een ander, in dit geval de heer Grapperhaus, niet gunt? De heer Wilders. Ik gun het de heer Grapperhaus van harte. Ik ga ook geen aangifte tegen hem doen. Hij mag gewoon vinden wat hij wil, met alle plezier zelfs. Mijn punt is niet dat hij niet mag zeggen wat hij vindt. Mijn punt is dat iemand die zoiets vindt, iemand die misschien nu een ander beleid uitvoert, maar iemand die vindt en ook zegt, ik sta nog steeds achter mijn woorden van toen in die column. Iemand die vindt dat we jihadisten naar Nederland terug moeten laten keren. Dat we met ze in gesprek moeten en dat we die genade moeten geven. Ja, die mag je niet de politieke baas van de terreurbestrijding in Nederland maken. Dat is onverstandig, dat is onhandig en dat is levensgevaarlijk. Hij is daarmee zelf een gevaar voor onze nationale veiligheid geworden. De heer Kuzu. Voorzitter, wat er feitelijk gebeurt is dat de heer Wilders zegt dat de heer Grapperhaus vanwege zijn mening van het politieke toneel moet verdwijnen en omdat hij een gevaar is voor het land. En het is ook wel typisch Wilders om die dubbele maat te hanteren. Want als we het hebben over het gevaar in Nederland, voorzitter, dan kijk ik ook nog even in de gelederen van de PVV. In een artikel zegt de heer Droon, Kamerlid voor de PVV, dat we de democratische rechtorde moeten vervangen met militair geweld. Ik kan het u allemaal overhandigen. We hebben hier de speechschrijver van de heer Wilders, de heer Belin, die aangeeft dat moslims roofdieren zijn en dat we ons moeten bewapenen. Gewoon echte wapens. We hebben de persvoorlichter van de heer Wilders, die aangeeft dat Mussolini, de fascistische leider in Italië, ten tijde van de Tweede Wereldoorlog, het grootste staathoofd ooit is. En ik heb net al het voorbeeld gegeven van de heer Markesower. Voorzitter, zit het gevaar in Nederland bij de heer Grapperhaus omdat hij een mening heeft of binnen de gelederen van de PVV? Nee, niet in onze gelederen, integendeel.
En nogmaals, wat ik u zei, wij zijn een groot voorstander van de vrijheid van meningsuiting. Dat is hier ook helemaal niet aan de orde. Ik ga niet naar de politie nogmaals om aangifte te doen. Ik zeg alleen maar, iemand die dat vindt, die mag niet de baas zijn van de terreurbestrijding. Dus wegwezen. Ik wil iemand op justitie hebben die zegt, je komt niet terug uit Syrië. En als je toch terugkomt op een of andere manier, zetten we je meteen desnoods met administratieve detentie vast. Ik wil een minister van Justitie die veilig zorgt voor de veiligheid van de Nederlandse gezinnen. Dat is wat ik wil. En op dit moment zien we, in heel Europa, dat terugkeerders aanslagen plegen. We hebben het gezien in Parijs, we hebben het gezien in Berlijn, we hebben het gezien in heel veel steden in Europa waar aanslagen zijn gepleegd, mevrouw de voorzitter. Waar onschuldige mensen het slachtoffer zijn geweest door mensen die terugkeerden en terug mochten keren en niet vrij vast zijn gezet uit Syrië. Nou, daar zit zo iemand die dat eigenlijk ook wil. Dat kan toch niet voor ons land? Dat is levensgevaarlijk. Voorzitter, het is ook echt heel erg typisch op het moment dat er een aantal onderbouwde voorbeelden worden gegeven van gevaren binnen de eigen gelederen, de heer Wilders weer gaat wijzen naar anderen in de samenleving. Dan weer zijn het de moslims, de islam, en dan weer zijn het de Polen, dan is het dit kabinet dat Nederland in gevaar brengt, en dan zijn het weer hele andere dingen, en zo zullen we waarschijnlijk nog wel een poosje doorgaan. Voorzitter, het gevaar voor Nederland zit nergens anders dan daar, in dat vak. Het vak van de knechten van Geert. Goed, voorzitter. Ja, ik stel voor dat u verder gaat. Zal ik zeker doen. Onze identiteit komt steeds verder onder druk te staan. Hoe lang is Nederland nog ons land? En de waarheid over de demografische ontwikkeling in Europa en Afrika, voorzitter, is te gruwelijk voor woorden. En ik hoop dat mensen goed opletten. Want de bevolking in Europa krimpt, maar die van Afrika explodeert. Aan het einde van deze eeuw is die verviervoudigd. Afrika gaat van 1 miljard naar 4 miljard inwoners aan het einde van deze eeuw. Vaak mensen met een islamitische afkomst. En minstens een derde daarvan, van die 4 miljard, wil weg uit Afrika. En het zal me niet verbazen dat ze naar Europa willen. Naar ons. Naar het land dat planeet Rutte in de aanbieding heeft. En als we daar dus niets aan doen, mevrouw de voorzitter, moet u zich voorstellen, 4 miljard Afrikanen, waarvan een derde, meer dan een miljard, wil migreren. Stel dat daar 2/3 van naar Europa gaat, wat vrij voor de hand ligt. Dan komt er tot het eind van deze eeuw, komen 1 miljard mensen deze kant op. Dat is het einde van Nederland. Dat is het einde van dit volk. Dan kunnen we praten over Rutte 3 en de komende paar jaar, maar dan bestaan we dadelijk niet meer. Dan zijn we een hoekje in Eurabië. Dan hebben we de sharia hier ingevoerd. Dat zijn harde cijfers, voorzitter, van de Verenigde Naties. Die gewoon keihard kloppen. Weg dan met vrijheid en democratie. Weg met het christendom, meneer Segers, en het jodendom. Weg Nederland. Voorzitter, en die invasie heeft ook een bondgenoot. En die bondgenoot heet Brussel. Een groot politiek monster met een eigen vlag, een volkslied, een dagelijks bestuur, een miljardenbegroting en een parlement. Een echte superstaat. Een demofobisch gedrocht vol met zakkenvullende eurocommissarissen onder leiding van de beroepsalcoholist Juncker. Voorzitter, niemand heeft die junta gekozen. Niemand wil ze. Niemand kent ze. Maar het idiote is nu dat wij dat grote gevaar van Afrika op ons af zien komen, dat zij wel de toekomst van Nederland bepalen. Dat zij wel een groot deel inmiddels van ons immigratiebeleid bepalen. Oftewel, hoeveel komen hij hier binnen en mogen wij verzorgen? Voorzitter, mijn fractie is ervan overtuigd dat een echte democratie alleen kan bloeien in een natiestaat. Nationale soevereiniteit, gecombineerd met een eigen nationale cultuur, maakt ons wie we zijn. Geeft ons onze identiteit. En de Europese Unie heeft geen eenduidige identiteit en zal die ook nooit krijgen. En omdat die daar ontbreekt, heeft men ook geen bezwaar tegen een invasie van islamitische gelukzoekers. Maar als je geen identiteit hebt, kan je hem immers ook niet kwijtraken. En als je niet weet wie je bent, weet je immers ook niet wat je niet bent. Maar wij weten wel wie we zijn. Wij zijn Nederlanders. Wij zijn geen Afrika. Wij zijn geen Marokko. Wij zijn geen Syrië. En we willen dat ook niet worden. We willen geen deel van Afrika worden. We willen geen islamitisch land worden. We willen niet nog meer haat en geweld. Wij willen, en heel veel Nederlanders willen dat ook, dat Nederland Nederland blijft. Zo simpel is het. En daar moeten we eindelijk een keer naar gaan handelen. Anders bestaan we dadelijk niet meer. Die cijfers zijn desastreus.
Daarom vind ik ook dat we de Europese Unie zouden moeten verlaten. Omdat we weer een soeverein land worden. Dat we weer al die immigratieregelingen weer zelf mogen bepalen. Dat we weer de baas zijn over onze eigen voordeur. Dat we de grenzen moeten sluiten voor asielzoekers en immigranten. Dat we die jihadisten niet meer teruglaten in Nederland. En waarom zetten we, voorzitter, die 71.000 Syriërs die Rutte 2 Nederland heeft binnengelaten? Waarom zetten we die niet het land uit? Waarom doen we dat niet? Waarom laten ze nog hier? Over een paar jaar hebben ze een permanente verblijfsvergunning en dan krijgen we ze nooit meer weg. 71.000 mensen vanuit de landen in de regio gaan al, weet ik hoeveel mensen, nu terug naar Syrië. Vrijwillig. Ze gaan vrijwillig terug naar Syrië. Waarom doen wij dat ook niet? De heer Buma. Voorzitter, de heer Wilders zegt iets waar ik het zeer mee eens ben. We moeten haat en geweld harder aanpakken. Ik mag aannemen dat hij dan ook het voornemen van deze coalitie steunt om haatzaaien zwaarder te bestraffen. Want dat is 1 plus 1 is 2. Nee, haatzaaien moet uit het wetboek van strafrecht. We zijn een groot voorstander. Ik zei het net al, toen ik ook zei met alle bezwaren tegen uw CDA, meneer Grapperhaus, dat de vrijheid van meningsuiting ons een groot goed is. Haatzaaien is een vreselijk artikel in het regeerakkoord. In het wetboek van strafrecht. En de verdubbeling van uw strafrecht, u doet een paar dingen. U laat groepsbelediging bestaan, moet er wat mij betreft ook uit. En u gaat, als het gaat om 137d, haatzaaien, zegt u we moeten die straf verdubbelen. Wij willen dat allebei niet. Maar we vinden wel dat je haat, als er haat komt, dat je het moet kunnen aanpakken. Laten we het voorbeeld noemen, meneer Buma, en ik hoop dat u dat dan ook steunt, dat u ook zo ver bent om mij erin te steunen. We hadden vorige week in het nieuws een imam die uit België kwam. Die kwam uit België, was daar uitgezet en moesten we Nederland binnenlaten omdat hij Nederlander was. Een man hier in Den Haag. Hij zit er nu. Hij vraagt nu om een grote woning met 6 kamers omdat hij veel kinderen heeft en heeft inmiddels ook al een uitkering aangevraagd, heb ik begrepen. Zo iemand die een gevaar is voor de nationale veiligheid, die inderdaad haat zaait, zou in ons systeem, en dat wetsvoorstel hebben we een paar maanden geleden hier ingediend, concreet, u kunt dat steunen, zouden wij oppakken en acuut vastzetten. Dat doet u niet, dat gebeurt nu niet, die man loopt hier rond, er is een gevaar. Dus, als haatzaaien leidt tot een gevaar voor de nationale rechtsorde, dan pakken we mensen op en dan zetten we vast. Maar alleen maar een artikel in de wet verdubbelen, wat wordt gebruikt tegen mensen als ondergetekende, geen sprake van. Daar zit het probleem. Daar zit het probleem. Het is een wetsvoorstel wat een wet die gebruikt wordt tegen ondergetekende. Heel groot maar probleem. Maar weet u, ja. Meneer Wilders, heel groot probleem. De kern van onze rechtsstaat is dat voor iedereen hetzelfde geldt. En haatzaaien mag ofwel, of het mag niet. En omdat u net zei, haat moeten we aanpakken, mag ik ervan uitgaan dat u dat ook vindt. En het is niet zo dat alleen moslimactivisten of extremisten haatzaaien. Het kan ook van anderen komen. Dus van 2-1, of u zegt haatzaaien mag, zolang het van mij komt. Of u zegt haatzaaien mag niet, want dat heeft u net gezegd. En dan pakken we het aan. Nee, voorzitter, het is inderdaad een heel groot probleem. En moet ik dat ook gewoon maar zeggen. Toen u hier vorige week dinsdag feest zat te vieren en elkaar zat te feliciteren, zat ik bij de rechtbank, bij het hof. Zat ik in de extra beveiligde bunker op Schiphol, waar ik naartoe ben gereden voor een gerechtshof in hoger beroep. Toen dit kabinet donderdag een groot feest had. Een groot feest had. Omdat ze naar hun mening iets goed hadden gedaan en het kabinet werd beëdigd door ons staatshoofd. Zat ik als gekozen volksvertegenwoordiger voor het gerechtshof in Den Haag. Of in Den Haag, maar is gezeteld in Amsterdam. Dat is een groot probleem. Omdat ik heb gezegd wat half Nederland vindt, namelijk minder Marokkanen. De Nederlander moet nog geboren worden die meer Marokkanen wil. En ik zeg u, meneer Buma, als die wet zo wordt gebruikt, als die wet wordt gebruikt om politici hun werk niet te laten doen, die iets verkondigen wat heel veel Nederlanders vinden, minder Marokkanen. Het is niet alleen de waarheid, maar hoe onschuldig is het? Hoe onschuldig is het? Als u ziet welke bedreigingen ik op mijn dak krijg, dan kunnen ze een puntje aan zuigen. Dus ja, het is een probleem dat ik word vervolgd en u feest zit te vieren. En het is een schande dat dat gebeurt. En laat het ook maar een keer gezegd worden. De heer Buma. Maar u zei net, haat en geweld moeten we aanpakken. En nogmaals, als u zegt haat moeten we aanpakken, ik ben bereid om eens te kijken met u of wij het woord haatzaaien kunnen veranderen in het veroorzaken van haat bijvoorbeeld. Dat is een ander woord voor hetzelfde. Maar of je vindt
Dat we in Nederland haat moeten aanpakken, daar steun ik u in. Maar het vervelende van de wet is, die is voor iedereen gelijk. Zeker. Maar hij wordt niet tegen iedereen gebruikt. De mensen die mij vorige maand 100 keer bedreigen, staan waarschijnlijk niet 1 keer voor de rechter. En als u het over haat heeft, ik zal u besparen om die dreigementen naar mij voor te lezen. Ik zal u dat besparen. Ik gun u er niet 1 van. Zo verschrikkelijk zijn ze van voor de trein leggen tot je kop afsnijden, tot je ingewanden eruit halen. Over haatzaaien gesproken, waarschijnlijk 0 daarvan komen ooit voor de rechter. En waar wordt het tegen gebruikt? Tegen een politicus die zegt minder. Dus ja, inderdaad, wij zijn niet voor uw voorstel. Als we dat haatzaaien willen aanpakken, en ook tegen u en tegen anderen, dan zullen we niet alleen moeten zeggen grenzen dicht, maar dan zullen we ook moeten zeggen, dan moeten onze veiligheidsdiensten de mogelijkheid hebben om het haatzaaien op te sporen. Want dat kunnen ze nu niet. En u zei net, als dat referendum negatief uitpakt, dan hoeft de inlichting- en veiligheidsdienst die bevoegdheid niet. Ik zeg, in uw belang, en van al die mensen die bedreigd worden, of bedreigd dreigen te worden, ik sta ervoor dat de veiligheidsdiensten die bevoegdheid wel krijgen. Ook voor uw veiligheid. Zeker. De discussie over slavernij hebben we net gehad. Maar u staat niet voor de veiligheid van Nederland. U mag dan voor het wetsvoorstel staan, maar u staat niet voor de veiligheid van Nederland. Want uw partij laat gewoon de grenzen open. En dan heb ik het niet alleen over asielzoekers, dan heb ik het ook over al die jihadisten die zijn teruggekeerd en nu bijvoorbeeld al in België of in Frankrijk of in Engeland verblijven. Die kunnen door u gewoon naar Nederland toe. En ik zeg u, als u met mij en met de PVV-fractie zou zeggen dat doen we niet meer, we sluiten de grenzen, dat de AIVD die middelen voor de helft minder nodig heeft, misschien wel helemaal. De heer Buma. Ik hoop toch dat u even hierover nadenkt, want u heeft het nu over, u had het net over uw eigen veiligheid, begrijp ik, dat is terecht, dat is een groot punt. En u had het over mensen die al in Nederland zijn, die bedreigingen doen, en we kennen ze, ik bedoel, iedere Kamerlid kent ze hier, en gelukkig niet in de vreselijke mate die u ze meemaakt. Maar die komen van internet. Die komen lang niet allemaal van mensen die vanuit het buitenland nog naar Nederland toe moeten gaan. En u zegt, die vreselijke bedreigingen in Nederland lossen we op door de grenzen dicht te doen. En in het belang van uw veiligheid sta ik ervoor dat zelfs als uit zo'n referendum nee is, ik nog voor uw veiligheid kies. Omdat dat niet helpt om die grenzen dicht te doen, omdat de mensen er al zijn, omdat ze op internet werken en omdat helaas de mobiele telefoon niet meer voldoende is voor de veiligheidsdiensten. Dus al uw verhaal over de vreselijke veiligheidsdingen die u meemaakt, vallen in het niets bij de onzin die u uitspreekt door te zeggen dat de veiligheidsdiensten die bevoegdheid niet nodig hebben. Nee, voorzitter, ik spreek geen onzin uit, want de heer Buma laat gewoon de grenzen open. Hij laat gewoon al die mensen die nu in België, in Frankrijk, in Duitsland zijn, die er al zijn. Nogmaals, ik heb het niet eens meer over Syrië. Die laat u gewoon met open grenzen naar Nederland komen. En ik zeg u, zolang u dat doet, moet u niet over een wet een groot punt maken. Want u laat ze gewoon iedere dag binnen. Iedere dag kan iedereen binnenkomen. We hebben het gezien bij degene met die aanslag. De heer Anis. Anis heette de terrorist in Berlijn. Dat hij via Nederland en alle landen naar Italië kon gaan. Dat is wat de heer Buma toelaat. Dat is wat de heer Buma laat gebeuren. Dus ga er niet over een wet zitten zeuren als u dat laat doen. Want als u dat stopt, meneer Buma, dan doet hij echt wat aan tot de vijf. Tot slot, de heer Buma. Ja, pardon. Ja, de heer mij Buma. Aan, maar de heer Wilders gaat om het punt heen. En ik vind dat hij dat niet moet doen, omdat het echt over onze veiligheid gaat. Hij zegt nu nogmaals, u laat de grenzen open voor mensen van buiten. Dat doet u. Al die mails die u krijgt, die we allemaal krijgen, die laat u dus lopen. Nee. Dat mag, want nee. U zegt het komt van buiten. En mijn stelling blijft, dat willen we u en anderen, moslims, niet-moslims, al die mensen die bedreigd worden vanuit Nederland, door radicalen, die al in Nederland zijn, want de meeste zijn er al, voorkomen, dan moeten we ook het lef hebben, en u ook, om tegen Nederland te zeggen, wij hebben hier als politici een verantwoordelijkheid voor jullie veiligheid. En daar staan we op voor, hoe groot de kritiek ook wordt. Nee, voorzitter, want dat is precies hetzelfde wat ik eerder vandaag zei in mijn inbreng op een interruptie van iemand. Dat je kan, hoe wenselijk dan ook, 1 miljard extra geven aan Defensie. 1 miljard extra geven aan de AIVD. Maar als je de kern van het probleem niet oplost, namelijk onze grenzen sluiten voor iedereen die binnen kan komen, dan is het water naar de zee dragen. Dan is het dweilen met de kraan open. Dan hou je de mensen voor de gek dat Nederland veiliger wordt. Want Nederland wordt niet veiliger, omdat iedereen zomaar ons land binnen kan. Ik stel voor en dat moeten we niet doen. Ja. En als u dat niet doet, kiest u niet voor de veiligheid. En volgens mij ben ik wel degelijk dus inhoudelijk op het punt van de heer Buma ingegaan. Voorzitter, ik zei net al, administratieve detentie.
Ook dat moeten we inzetten. Criminelen met een dubbele nationaliteit het paspoort afpakken bij criminele daden. Niet alleen maar bij terreur, maar waarom niet ook bij moord of doodslag of bedreiging of iets anders. Voorzitter, de vrijwillige remigratie bevorderen. 110.000 moslims in Nederland, ik zei het al, die bereid zijn om voor hun geloof geweld te gebruiken. Hoe meer van die mensen op zouden stappen, hoe beter. En verbied eindelijk ook een keer die islamitische symbolen. Ik heb hier op 1000 moties over ingediend. Moskeeën, islamitische scholen, de Koran. Voorzitter, ik zal ook daartoe binnenkort een initiatiefwetsvoorstel indienen. En dan hoop ik dat dat wat inhoudelijker ook kan worden besproken hier. Voorzitter, het bevrijden van Nederland van de islam moet dus onze prioriteit zijn. Voorzitter, ver weg van de droomwereld van planeet Rutte bestaat ook nog een andere realiteit. De realiteit van gewone mensen, met soms grote problemen. De gewone man en vrouw, de gezinnen van Nederland, de gepensioneerden, de mensen die hard moeten werken voor hun geld en de mensen die buiten hun schuld zonder baan zitten. Zoals werklozen, gehandicapten. Allemaal waren ze de afgelopen jaren de klos. Ze werden geconfronteerd met belastingverhoging na belastingverhoging. Huurverhoging na huurverhoging, premieverhoging na premieverhoging, eigen risicoverhoging na eigen risicoverhoging. Maar daar bleef het niet bij, want dat deed, en dat moet toch gezegd worden, want dat is de context van het regeerakkoord vandaag. Wat deed premier Rutte in zijn tweede kabinet nog meer? Hij verhoogde de BTW, hij versoberde de WW, hij brak de verzorgingshuizen af, hij halveerde de huishoudelijke hulp, en zo kan ik nog wel even doorgaan. Ons land leeggeplunderd. En echt, oprecht, miljoenen mensen die daar de dupe van geworden. En de heer Rutte roept nu dat het beter gaat met Nederland. En ik vraag hem dan, en ik denk ook dat heel veel mensen dat thuis nu zich afvragen, met wie gaat het dan in hemelsnaam beter? Mensen snappen er niets van. De heer Rutte roept dat het beter gaat, maar met wie gaat het nu dan beter? Veel Nederlanders kunnen nauwelijks hun rekening op dit moment betalen. 800.000 mensen, mijn collega Agema heeft het al zo vaak gezegd, bijna 1 miljoen mensen zitten in een betaalregeling voor het eigen risico, terwijl ze wel netjes hun premie betalen. Voorzitter, sinds de invoering van de euro rond de eeuwwisseling is de economie in Nederland met 20% gegroeid. Maar het besteedbaar inkomen van de Nederlandse huishoudens steeg nauwelijks. En dat beleid van Rutte II, daar zijn rapporten over verschenen van de ING, van het CPB, laat ook zien dat er een hoop economische groei kapot is gegaan door zijn beleid. Dat het 100.000 banen heeft gekost. En voorzitter, terwijl meneer Rutte zit te lachen, is de werkelijkheid dat de helft van de Nederlanders inmiddels minder dan 2000 euro spaargeld heeft. Soms zelfs helemaal niets. Bij de kleinste tegenslag komen die mensen in de financiële problemen. De heer Rutte kan het zich misschien niet voorstellen, maar bij veel mensen thuis, als de wasmachine kapot gaat, hebben ze een probleem. Dat is de werkelijkheid van veel mensen. En heel veel mensen merken ook dat ze het moeilijker hebben omdat hun pensioenen de afgelopen jaren niet zijn meegegaan met de loonontwikkeling. Of zelfs soms zijn gekort, terwijl de pensioenfondsen barsten van het geld. Hoe leg je dat in hemelsnaam uit? En dat zijn, zeg ik via u tegen meneer Rutte, dat zijn de gewone Nederlanders. Die na jarenlang keihard werken vaak ziek omvallen voordat ze überhaupt met pensioen kunnen. En dat zijn de gewone Nederlanders, waar Mark Rutte het altijd over heeft. En hij lijkt ze straal vergeten. En die mensen thuis, die dus allemaal die prijs hebben betaald van al zijn bezuinigingen de afgelopen jaren, die zien dat asielzoekers wel alles gratis krijgen. Dat voor hun geen wachtlijst geldt in de zorg. Dat ze geen zorgpremie hoeven te betalen. Dat het eigen risico, wat is dat? Ze weten niet eens wat het is. En dat ze wel voorrang krijgen voor sociale huurwoningen. Dat ze gratis fysiotherapie krijgen waar een normale Nederlander zich voorbij moet verzekeren. Dat ze gratis brillen krijgen. Dat ze tandartskosten vergoed krijgen wat heel veel Nederlanders niet kunnen betalen, zo'n aanvullende verzekering. Dat zijn de gewone Nederlanders. En die mensen die zien tegelijkertijd dat 2/3 van alle bijstandsuitkeringen vandaag de dag naar allochtonen gaat. Hun geld dat naar 100.000 migranten gaat die het vaak beter hebben dan zij. Hoezo discriminatie, voorzitter? Waar de mensen in Nederland nu dan ook behoefte aan hebben,
is geld in een portemonnee. En dat zonder dat het er meteen weer wordt uitgejat. Geen babbeltrucs meer. Zoals aan de ene kant de lasten verlichten, maar aan de andere kant de lasten verzwaren. De premier die de Nederlander de afgelopen jaren heeft uitgeknepen, gaat nu toch weer ingrijpen in de hypotheekrenteaftrek. Komt met een hogere btw van 6-9% voor boodschappen. Komt met een vliegtaks. Komt met hogere tabaksaccijnzen. Schaft de wet Hille af. Komt met een hogere energierekening en gaat zomaar door. En de mensen thuis die zien dat Afrika wel weer opnieuw de postcode kanjer krijgt, mevrouw de voorzitter. Meer dan 1 miljard extra richting ontwikkelingshulp. Enkele reis richting bodemloze put. En voorzitter, dat geld, dat ruim 1 miljard, is een hele zeecontainer vol met briefjes van 50. Bovenop de 4,5 zeecontainers die al ieder jaar vertrekken. En voorzitter, die vertrekken niet naar onze ouderen. Die vertrekken ook niet naar de hardwerkende Nederlanders. Die vertrekken naar Afrika. Dat is de praktijk van vandaag. En wie heeft er nu nog vertrouwen thuis in een premier die dit soort keuzes maakt? Die Nederlanders belazert. Ik heb het 2 weken geleden al gezegd bij een interruptie en ik doe het weer. 5 jaar geleden zei premier Rutte na de eerdere maatregelen in zaken de hypotheekrenteaftrek, en ik citeer, dit is het. Dit gaan we de komende 30 jaar doen. U kunt nu uw besluiten gaan nemen op basis van dit fiscale gegeven, einde citaat. Wat een leugens, voorzitter. Wat een politieke oplichterij. De VVD snoeit opnieuw hard in de hypotheekrenteaftrek. Voorzitter. Want wat heb je? Wat heb je aan een verlaging van de inkomstenbelasting als je extra btw moet betalen? En wat heb je aan een gelijkblijvend eigen risico als je zorgpremie met ruim 300 euro omhoog gaat? En wat heb je aan een lager eigen woningforfait als de hypotheekrenteaftrek er opnieuw aangaat? En wat heb je aan een lagere elektriciteitsrekening als de totale energierekening die je met je gezin moet betalen omhoog gaat? Voorzitter, dat zijn allemaal goocheltrucs. Het werk van politieke illusionisten. Niets is wat het lijkt. Je krijgt iets en een deel daarvan ben je meteen weer kwijt. Dit is niet het kabinet Rutte 3, maar het kabinet Hans Klok 1. Dat is de naam die het verdient. En voorzitter, de belastingverlaging waar zij nu mee komen, is dus grotendeels een sigaar uit eigen doos. En deels overigens ook een eerder toegezegd geld. Geld wat is ingezet bij de eerdere aanpassing voor de hypotheekrenteaftrek, wat naar voren is gehaald. Voorzitter, dat beleid van dit kabinet levert gemiddeld een schamel procentje koopkracht per jaar op. En structureel, zo zagen we gisteren, worden de lasten zelfs met meer dan 1 miljard euro verhoogd. U hoort het goed, verhoogd. Wat zijn dat voor een grappen? In één keer gaan de belastingen omhoog en het beeld is, ons wordt wijsgemaakt dat ze omlaag gaan. En mensen schieten niks op met een gelijkblijvend eigen risico. Ze willen dat het wordt verlaagd. Dat heeft het CDA nog beloofd. Ik zie de heer Buma nog staan. Wij staan voor een eigen risicoverlaging. Leugens, voorzitter. Niks eigen risicoverlaging. De premie gaat notabene met 300 euro omhoog, met dank aan het CDA. Mensen willen een lagere premie. Mensen willen lagere huren. Dus, voorzitter, wat zouden we nu moeten doen? Het allerbeste zou natuurlijk zijn als dit kabinet meteen opstapt en het regeerakkoord door de shredder gaat. Maar ik heb zo'n vermoeden dat ik daar nog geen meerderheid voor ga krijgen deze week. En dan zou ik in ieder geval de volgende 4 voorstellen willen doen die wel zouden kunnen. En 1 is handen af van de hypotheekrenteaftrek. Houd de wet Hille in stand en verhoog de btw niet. Kortom, voer uw beloftes uit, meneer Rutte. En dat kan je ook allemaal betalen. Betaal dat maar door de belastingen niet met 5 miljard te verhogen voor grote bedrijven en de buitenlandse beleggers. Dus geen verlaging van de VPB-tarieven en de dividendbelasting niet afschaffen. Dat is ongeveer hetzelfde bedrag als de hypotheekrenteaftrek, de wet Hille en de BTW. Mijn 2e voorstel. Sluit de grenzen voor asielzoekers. Sluit de grenzen voor immigranten uit islamitische landen. Stuur de Syriërs 80.000, moet je zich voorstellen wat een geld dat is, 80.000 terug. Dat levert miljarden op. Gebruik dat geld bijvoorbeeld voor het afschaffen van het eigen risico, het verlagen van de zorgpremie, meer nachtzusters in de zorg, waar nog een groot probleem is. En 3, voorzitter, stop, dat kunnen we morgen met elkaar regelen, stop de uitgaven voor ontwikkelingshulp.
Met dat geld, wat is het, 4, 5 miljard. Met dat geld kan je de AOW-leeftijd weer terugbrengen naar 65 jaar. Is hetzelfde bedrag, is keurig gedekt. En heel veel hardwerkende Nederlanders zouden daar gigantisch mee zijn geholpen. En 4, voorzitter, mijn laatste voorstel. Dit kabinet laat ook nog een begrotingsoverschot van 0,5%, 4 miljard euro in 2021, maar daarvoor ook bestaan. Dat is 4 miljard belastinggeld dat door de Nederlanders te veel is betaald. En ik zou zeggen, geef dat geld terug. Je kan de huren verlagen, je kan extra geld aan politie geven, aan defensie. Je kan er, weet ik, wat mee doen. Concrete voorstellen, waardoor mensen nu, vandaag, als die de werkelijkheid worden, extra geld in een portemonnee krijgen. Voorzitter, ik rond af. De vorige punten. Ja, de heer Asscher. Over het economische beleid van de heer Wilders. Want hij noemt eigenlijk zijn belangrijkste voorstellen tot verbetering. En ik mis het uittreden uit de Europese Unie. En ik weet dat Wilders de dag na Brexit zei, dit is een historische dag, dit is geweldig, dit moet Nederland zo snel mogelijk ook doen. Zeker. Als je ziet wat er sindsdien gebeurd is in Groot-Brittannië. De groei is de laagste van Europa, inflatie is de hoogste van Europa. Weet de heer Wilders wie daarvoor betaalt? Ja. Dat zijn gewone Britten. En weet u wat er sinds die uitspraak van de heer Wilders is gebeurd met de steun voor Europa? Iemand die zegt te willen luisteren naar de stem van het volk. Die is gegroeid in Nederland naar boven de 70%. Al die voorstellen, de grenzen sluiten, de heer Wilders weet, het kan helemaal niet zonder enorme schade voor onze economie, voor de werkgelegenheid, voor heel veel gewone Nederlanders. Het is lariekoek wat hij hier verkoopt en hij durft zijn belangrijkste voorstel hier niet eens in te dienen. De heer Wilders. Ik heb het net genoemd. In mijn eerste deel van het verhaal heb ik 6, 7 voorstellen gedaan. En mijn eerste voorstel was, verlaat de Europese Unie, zodat we weer de baas worden over onze eigen grenzen. Dus u kunt het nalezen in de handelingen. Ik heb het voorstel een bikkelhard en zuiver en helder genoemd. En ik vind het nog steeds, voorzitter. Wij moeten baas worden over onze eigen grenzen. Over ons eigen immigratiebeleid. Dat kan niet meer in de Europese Unie. Er zijn zoveel richtlijnen, van kwalificatierichtlijnen tot gezinsherenigingsrichtlijnen, noem maar op, waardoor je dat niet meer voor elkaar krijgt. En ik weet ook dat het nu in korte termijn pijn doet in het Verenigd Koninkrijk, nu ze de Europese Unie hebben besloten te verlaten. Maar ik weet ook dat dat op termijn weer veel beter gaat. Want wij hebben dat ook onderzocht. We hebben dat onderzocht. We hebben als PVV, mevrouw de voorzitter, rapporten laten maken waarin staat dat het inderdaad de eerste jaren pijn doet. Ontegenzeggelijk waar, ik poets dat niet weg, de eerste jaren doet het pijn. Maar daarna is er juist meer in plaats van minder economische groei. Daarna is er juist meer werkgelegenheid in plaats van minder. En ik verzeker u dat dat ook met het Verenigd Koninkrijk zal gaan gebeuren. Dus wij willen uit de Europese Unie, omdat we weer de baas willen worden over ons eigen land. Dat we weer de baas willen worden over onze eigen grenzen. En ook omdat we vinden dat wij als Nederland soeverein moeten zijn opnieuw. En de overtuiging hebben dat het ook economisch op termijn beter gaat. En het feit, voorzitter, dat ik dat roep, ook in tijden dat niet 100% van de Nederlanders dat vindt, maakt het argument geen centimeter minder sterk. De heer Asscher. Voorzitter, als de heer Wilders zegt op termijn, dan gaat het over een hele lange termijn. We zijn gewone Nederlanders die niet zo lang kunnen wachten. Net zoals de Britten de prijs betalen. Niet binnen 4 jaar is economische groei in Groot-Brittannië op het niveau die er had kunnen zijn zonder de Brexit. De Brexit is nog niet eens waar geworden. En nu betalen ze al een gigantische prijs. Met Nederland zou het nog veel ernstiger zijn. En de heer Wilders weet het. Hij weet het. En hij weet ook dat in zijn eigen achterban, sinds zijn eigen historische woorden na de Brexit, de steun voor het EU-lidmaatschap aan het stijgen is. Met andere woorden, meneer Wilders, als je, zoals de Partij van de Arbeid wil, nu extra geld wil voor de wijkverpleegkundige, voor de leraar, voor de politieagent, dan is het stomste wat je kan doen het voorstel van de heer Wilders. Het is ogen dicht in plaats van grenzen dicht. Het is tegen het belang van Nederland, tegen het belang van al die gewone Nederlanders. De heer Wilders weet het, daarom moffelde hij het net weg.
Hij wil het er niet over hebben, maar het is slecht voor Nederland. Nee, voorzitter, ik heb nogmaals helemaal niks weggeworpen. Dus ik heb over islam 7 voorstellen gedaan, over economie 4, dat zijn er 11. Het eerste was dit voorstel, over wegmoffelen gesproken. Het was voorstel 1. En ik sta ervoor. Wij moeten de Europese Unie uit. We hebben niets te vertellen in dat supranationale orgaan. Helemaal niets. We zijn afhankelijk van de grillen van iemand als Angela Merkel of andere leiders die morgen kunnen worden vervangen, waardoor het hele beleid weer de andere kant op gaat. Ik wil dat Nederland zelf beslist over zijn eigen huis. Ik geef mijn huissleutel ook niet aan een vreemde. Iedereen ook, alle mensen thuis, die willen de baas zijn over hun eigen huis. Die geven niet de sleutel aan de rest van de straat. Die willen een baas zijn in hun eigen huis, met hun eigen voordeursleutel en zelf bepalen wie binnen mag en wie niet. Dat moeten we met elkaar doen. En natuurlijk moeten we dan in die straat ook goed samenleven met elkaar. En dat kan ook buiten de Europese Unie. Dat laten andere landen zien. Als Zwitserland en Noorwegen en noem maar op. Ook wel met allemaal voorwaarden, ik realiseer me. Maar het kan wel. En we gaan het ook doen. En ik blijf ervoor. We worden soeverein. En we gaan weer over onze eigen grenzen. En voorzitter, ik zei al, we hebben het onderzocht. We hebben het laten onderzoeken door Capital Economics. Een zeer gerenommeerd bureau, een winnaar van de Wolfson Prize. Economen weten wat dat waard is. En die hebben gezegd dat na een aantal jaren, inderdaad, 2-3 jaar, dat de economie alleen maar meer zal groeien. Zelfs 10% groter zal zijn dan na 10 jaar, voordat je nog in de Europese Unie zat. Dus het is een geweldig voorstel. Ik zal ervoor blijven pleiten. En het zal ook vroeg of laat gaan gebeuren, of je het nou leuk vindt of niet. Tot slot. Voorzitter, ja, je moet op Europees niveau de migratie onder controle brengen. Je zult samen afspraken moeten maken om je te verdedigen tegen terreur. Je zult samen afspraken moeten maken om je te verdedigen tegen klimaatverandering. Dat zul je moeten doen in Europees verband. De voorbeelden die Wilders noemt zijn landen die geen inspraak hebben over de besluitvorming en zich wel aan de regels moeten houden. De soevereiniteit van Noorwegen, waar u het over heeft, die houden zich aan Europees vastgestelde regels waar Nederland over mee beslist en Noorwegen niet. Dat is de reden dat de Britten ook nu in hun eigen voet schieten, want dat willen ze ook niet. Nee, meneer Wilders. Onder gewone Nederlanders is heel duidelijk het besef, ja, er moet controle zijn. Ja, we moeten veilig zijn. Maar nee, dat gaan we niet bereiken door het in ons eentje te doen. We zullen moeten samenwerken in Europa. We zullen ons geld moeten verdienen in Europa. En de steun voor het lidmaatschap van Europa groeit onder alle Nederlanders, inclusief de stemmers op Wilders. Dat ja. moeten denken. En wij blijven, mevrouw de voorzitter, een groot voorstander van het verlaten door Nederland van de Europese Unie, wat ook niet wil zeggen dat je niet kan samenwerken. Je kan hartstikke goed met andere landen samenwerken zonder in een Europese Unie te zitten. Waarom moet er een Europese Commissie zitten die niemand kent, die niemand heeft gekozen, die de baas zijn nu over ons immigratiebeleid? Ik heb die mensen helemaal niet nodig. Waarom moeten we afhankelijk zijn van andere regeringsleiders, à la mevrouw Merkel, die morgen weer hun mening kunnen veranderen en dat wij als klein land daar achteraan hobbelen? Ik wil dat we zelf weer de baas zijn over ons eigen land. Nou, dat is een hartstikke goed voorstel. En de tijd dat het weer tot veel steun zal leiden, zal komen. Al was het maar, om wat ik net zei, dat we de immigratie uit Afrika van 1 naar 4 miljard mensen, waarvan 1 miljard deze kant op wil komen, dat gaat nooit lukken in Europa. Als de premier zegt, dat gaat alleen maar lukken in Europa, dat gaat juist niet lukken in Europa. Dan moeten we zelf de baas zijn voor in ons eigen land. Dus ik voorspel u dat het einde van de Europese Unie, misschien niet morgen, maar overmorgen toch zal komen. De heer Van der Staaij. Voorzitter, ik zat te denken, het was eigenlijk best een lange preek van de heer Wilders over wat er mis is in het land en welke zorgen dat er zijn. Maar hij begon zijn bijdrage met de verwijzing van het Nederland van weleer, waar de kerken nog een stuk voller zaten. En mijn vraag was, ik was eigenlijk wel benieuwd of de heer Wilders ook weet, deze eerste woensdag in november, waar die in heel veel protestantse kerken in Nederland vroeger en nog steeds ook aan besteed wordt. Ja, voorzitter, dat weet ik zeker. Dat is een belangrijk moment, de zogenaamde reformatie. Een moment waar het protestantendom 500 jaar geleden, volgens mij was het maandag precies 500 jaar geleden, zich vanwege de zogenaamde aflaten, afsplitste, is misschien een te groot woord, van het katholicisme. Een moment wat belangrijk is voor uw groep, ik weet dat zeker.
En een moment ook wat ik snap, dat dat voor u een belangrijk historisch moment is, ook voor mij. Voorzitter, geweldig dat de heer Wilders zelfs nog de reformatieherdenking van gisteren in de herinnering brengt. Maar de tijd tikt door en vandaag is weer in protestantse kerken de zogenaamde dankdag voor gewas en aardbeien. Okay. En daar dat zeggen we, bij alle zorgen die we hebben, zijn er toch ook altijd wel weer mooie, goede dingen waar we dankbaar voor zijn. En het lijkt me nou een mooie afsluiting van uw bijdrage om eens naar voren te brengen welke punten er nou zijn in het Nederland van vandaag, waar we dankbaar voor mogen zijn en die we moeten vasthouden. Ja. Nou, dat allerbelangrijkste is misschien nog wel dat er gelukkig heel veel Nederlanders zijn die de waarheid kennen. Die weten dat het fabeltje, ik heb het gekscherend de planeet genoemd in de beeldspraak en mijn inbreng van de heer Rutte, dat dat een andere werkelijkheid is dan die van hun. En die zich niet laten gek houden door de heer Rutte, die ongeveer zijn hele carrière alles bij elkaar heeft gelogen met beloftes en andere dingen. Dus het positieve is dat ik vertrouwen heb in de kracht van al die Nederlanders die weten dat wat zij zeggen voor een groot deel onzin is en nog steeds vertrouwen hebben in de toekomst. En daarvoor zitten wij daar met 20 man sterk. Voorzitter, ik rond af. Voorzitter, ik weet wat het is om je vrijheid te verliezen. Want deze maand betekent voor mij persoonlijk een triest jubileum. Ik zit nu precies 13 jaar, bijna op de dag af, in de beveiliging, zoals dat heet. En dat betekent dat ik geen stap kan verzetten zonder bewaking en kogelvrije vesten vaak. En voor mij is het verliezen van vrijheid dus niet iets vaags of iets abstracts. Het vormt voor mij de alledaagse werkelijkheid. Ik weet wat islamitische haat betekent. Ik weet ook wat onvrijheid betekent. En dat feit, dat verplicht mij. Het verplicht mij persoonlijk. Het dwingt mij om de vrijheid van Nederland te verdedigen. Om te voorkomen wat mij is overkomen 13 jaar geleden, straks heel Nederland overkomt. En ik zeg u, dat ik mij daarbij door niets en niemand laat weerhouden. Geen doodsbedreiging, geen fatwa, geen strafprocessen, geen cordon sanitair. Het zal me allemaal niet kunnen stoppen. Ik zal er tot mijn laatste adem mee doorgaan. Ongeacht de prijs die ik daarvoor betaal. Want Nederland, mevrouw de voorzitter, Nederland is mij dierbaar. Het is het enige land, het is het enige land wat we hebben. En dat is ons land. En ik wil dat Nederland een vrij land blijft. Ook als onze kinderen en kleinkinderen en hun kinderen straks volwassen zijn. En dat is de reden dat ik hier iedere keer opnieuw strijd tegen de islamisering van ons land. Ik doe dat voor de vrijheid. En ik doe dat voor onze vrijheid. Dank u wel. Dank u wel.